Het is weer vreemde midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Goeie. En welkom bij Noorderwien Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Radio, televisie en internet op alle mogelijke manieren te volgen. En in de verhellings. En YouTube-pagina's. Als je zonder hartwaardig van journalist is het. Dus doen we dat ik net. Leuk dat je erbij bent. Volkert Wesseling. Hoi! Goeie! Wat is het, jongen? Ja, best. Ja, top. En Mooi Joske weer hoor. ja, ik vond hem. Ik denk, die moet maar even mooi naar Noorderwien. Hoe weer in weekend? Leuk. Ja, gewoon van alles wat. Ontschreeuwen geweest van hij stik. Daar oer letter meer. Van het weekend even vrij. Dus dan weet je even waar het weekend is. Dus dat is echt wel mooi. Dus op zich, vrij rustig. Wat doe je in vrije weekend? Is dan te kuieren, nijtinken, boek lezen, Nee, ik heb morgen... rock'n'roll, drank? Nee, zeker niet. Ik hou het heel fatsoenlijk. Ja. Ik heb morgen een keuze. Ik kan morgen naar de autocross, maar ik kan morgen ook naar het circus. Dus wat zeg ik dwan? De helpen we die familie want jou horen nog wel even mee. Ja, dat is te gek. Ik heb eerst een oorvraag. Ik had altijd droege wasdieren te staan. Ja, en ik het snijd. Ik ben een trijkwartier mee bezig geweest. Wij eerst. Ja, geen idee. Was toen de droege was even regelen? Moet ik ziekje? Ja. Nou, best. Dan zie ik even verder. Naar de droge was. Ging ik naar de band van de Mickey. Dat is een goed idee. Super man. Volker Wesseling. Achter de droege was toen. Ik in de Boas. En Boas stien Tietvling hier in zijn eentje. Daarna mocht er op een heel soort prachtige podia staan. En intussen dacht ik bij mezelf, ik mag maar eens een band om je heen formeren. Is het zo simpel hier? Het kwam eigenlijk vanuit Jente, de gitarist. Die zei van, ja Bas, zullen we een band beginnen? Ik zei, ja, dat vind ik helemaal Goed idee. vind ik een verdomd goed idee, ja. Hartstikke mooi. Maar stel eens even voor. Wie zijn dit allemaal? Nou, we hebben hier Jente Hummel. Ja. Op de Sander op de drums, de Veldman. Jimmer op de bas. Axel op de piano. En Sietse op de akoestische gitaar. De mensen ken ik wel. Jongens, mooi dat we er binnen. We praten straks wel even. We beginnen mee. Welk nummer? We beginnen met You Can Have the Crown. En hoe maakt die nou ook? Gewoon Boas? Boas mijn band of hij mijn bandnamen? Gewoon Boas. Live in Noorderwien! I'm spending all my money on weed and pills, trying to write a song that will pay the bills, but it ain't came yet. I guess I had to rob the bank. Well, it could be worse, it ain't that bad. At least I ain't sitting in no Baghdad in the middle of the hot damn desert, sitting in a tank. When I walk talks, the kids get mentioned. I'm so broke, I can't pay attention. Lord, how it tears me up just to see her cry. Well, I spend my nights on the interwebs, looking for the clue. I ain't found one yet. Just a bunch of old cars, guitars, and other shit I can't buy. Now, Lord, if you hear me, won't you throw a damn dog a bone? 'Cause you gotta come up with a better deal. This old soul's going down. And I'm singing real pretty, I'm singing real sad, and all the people in the crowd say, ain't that bad? Well, they call me King Turtle here on Ship Mountain. If you want it, you could have the crown. Fill my ass like a bomb on the log. Once you know Danny, you know what's wrong. I guess I could go out and find me a job. Instead of serving the cops trying to find my next line, I could go look for better use of my time. Like figure out which bank I'm just gonna go rob. Well, the name of the game is hurry and wait. That and put the food on my plate and gas in my car. Yeah, I drive a Broncos. Oh Lord, if you just gave me a record deal, I never have to worry about my next deal. And
Boas komt uit Haas en had een hele band. Maar dan straks praten we er wijdwijdig over. Want ja, dit is toch wel een beetje zijn muzikale takkomst met deze hele club. Ik ga naast naar het Pink Floyd Project. Die gaan al vast zitten op hun mooie krukken. Maar eerst even naar Wiebe. Wiebe Kaspers zit je naast Volkert Wesselijk. Volkert, toch eerst even de wastvong dus. Ja, ik heb mijn best dien en het is weer boven kom. Ja. Nou, ik heb mijn best net dien. Een muzikant die het voen. Ja. Die het betere haviks eigen dan mij, dus dat scheelt. Het is al haast op, dus door wat rondjes hier als het wordt straks. Ja, ik ben er ook bezig. Het zwet op een voorholen. Maar speel wat stilletten, ja, dat is ik. Ja, dan rijden wij uit. Ja, zeker. Is het lekker Wiebe? Ja, heerlijk. Het is er midden in de nacht van bij, lekker match. Wiebe Kaspers, hij zit hier, ik achter de bar. Ik kon het voor jou horen, we hadden er nog even over, maar naar je single uit. Ja, zeker. Ja, Florian die is nou even voort, maar wij hebben dus een nieuwe single Zwart op Wit hebben we uitgebracht. Een mandje bij Erik. Sorry Willem. Nee, want ik draai je platen alleen als het technisch malheur is. Dus, maar Erik, ik wat leuke platen te Ja, hebben. zeker. En ons met we keer altijd live dan. Van, ja, dat is heel moeilijk. Hoe per weekend toch? Ja, 2 weken. Ja. Daar, ja, 2 weken is dat? Zeker, we moeten beginnen te studeren. We hadden straks hoor, neem nog een droge wasdoek, Sisse. Ik kreeg ons Boas, ik zie aan, hang around, zoek gast Sisse wollen. Ik ga even naar 3 heren, en die zeggen gewoon Willem, Chris, André en Miss Durga McBroom. Heren, sorry, je hem toch even naar bij mij. Welcome to the show again. Dankjewel. Hoe is het met jou? I don't know any more Dutch than that. Except doei. Op zijn net, how is it with you? Very well. Things are good. I moved to Italy, so I live in Rome now. Okay. Yeah, I had to get out of the United States. I didn't like it anymore. But Rome is the place? Bellissima. Mi piace molto. It's a hot city in the summer. Very, very hot, which is great because I'm from California. So that's one of the reasons I chose Rome. And now back in Holland, back in Friesland, in Leeuwarden tonight with the Pink Floyd project. Yes. How is it going? I sold out, of course, in a wonderful venue. So we're going to have a good one. All the family and friends will be there. What can the people expect? Of course, a great show. But what kind of Pink Floyd songs you going to do? Some older, some newer, you know, all the classics and things that everybody will know. Good to have you again. André Becker, ik zit helemaal opsluiten hier, jongen. Hoe is het met jij? Goed. Mooi. Ja, Mooi, ik moet even zien. Ja, die microfoon zit keer hier. Hè? Goed zo. Wat een zangeres, hè? Ja, machtig, no? Het is volgens mij het 4e jaar al dat we met elkaar samenwerken. Ja, machtig dat ze mij dat. En just ik dat het elke keer dat we met elkaar werken, dat het ik nog groeit. Ja, het is mooi om een van de echte Pink Floyd in de gelederen te hebben natuurlijk. Ja. Ik ken van de Grutte shows natuurlijk. Je hebt een loft, prachtig mooi jacht. Wat zijn hem jong in de harmonie? Het is al uitverkocht, maar voor de mensen die al een kaartje hebben, wat kun je verwachten? De hele grote show, alles erop en rond. Toeters en bellen, vliegende varkens, quadrofonie, lasers, vuurwerk. Alles wat het kost hebben. Alles. En natuurlijk een leuk bandje. We zijn beter dan ooit, denk ik. Nou, dat is toch goed hoor? Echt heel goed, ja. En een soort rare trio uit het Pink Floyd aanbod, om het samen te drukken, die hem bij spelen, jongen. Je hebt wel eens van een album of een bepaalde periode, al je noemen die in. Of is het nou eigenlijk uit de hele Pink Floyd periode? Nou, we dachten de akoestische shows die we nou in theater dachten, die hebben echt een thema, zeg maar. Daar hebben we nou de Dutch Years van. Dus dan vertellen we eigenlijk het verhaal, mooi de muziek over Pink Floyd in Nederland. En deze grote shows, de elektrische shows, dat is eigenlijk een totaal van het oeuvre. Uiteraard alle hits, de meesten die hier komen, die wil dit jammen. Alle toeters en bels en hele circus erop natuurlijk. Dus daar moest ik echt de hits spelen. En sold out. En sold out. Dit is de trede van de tour en alle treinen zijn al uitverkocht. Mooi Alkmaar, ik werd uitverkocht. Het giet me terug. Prachtig. Fantastisch. Ik ga nog even naar Durga. You actually did 2 world tours with Pink Floyd? 3. 3? Yeah. Wow. I'm on the last 4 albums. Is it much different if you tour with these guys and the real Pink Floyd? I think it is. Yeah. It's a circus with the big Pink Floyd, isn't it? Of course. I mean, they had maybe 186 people on the crew. So, Unbelievable. yeah, I mean, like 10 trucks. I don't know. It was one of the biggest productions in the world. So. But with a smaller crew, you do fabulous things with this Pink Floyd project, isn't it? I've been working with Pink Floyd Project for a while now, and if I may say it this way, it's kind of like when you are in a relationship with a person and you get to that part where you're really
comfortable with each other. You've gone through the part where you're all fluttery and the bubbles in your stomach, and now you finish each other's sentences, and you're used to hearing them breathe next to you as you sleep, and it's that comfortable, almost like a good marriage. And a good family. Yeah. Okay, good to have you again. André, welke twee nummers je mij zo alleen achterom kon spelen? Welke twee game dan? Spannend. Dit is nog minder dan de akoestische formatie. Dat heb ik net repeteerd. Dus we beginnen ervoor. Het is On the Turning Away en Coming Back to Life. Live in Noordewien! On the turning away from the pale and downtrodden, and the words they say which we won't understand. Don't accept that what's happening is just a case of other suffering, or you'll find that you're joining in the turning away. It's a sin that somehow light is changing to shadow and casting its shroud over all we have known, unaware how the ranks have grown, driven on by a heart of stone. We could find that we're all alone in the dream of the proud, on the wings of the night, as the daytime is stirring, where the speechless unite in a silent accord. Using words you will find us strange, mesmerized as they light the flame. Feel the new wind of change on the wings of the night. No more turning away from the weak and the weary. No more turning away from the coldness inside. Just a world that we all must share. Not enough just to stand and stare. Is it only a dream that there'll be no more turning away? Thank you, Anne.
And where were you when I was hurt and I was helpless? Because the things you say and the things you do surround me. While you were hanging yourself on someone else's words, dying to believe in what you heard, I was staring straight into the shining sun. Lost in thought and lost in time, while the seas of life and the seas of change departed. Outside the rain fell dark and slow, while upon the home this dangerous, irresistible pastime. I took a heavenly ride through our silence. I knew the moment had arrived, killing the past, coming back to life. I took a heavenly ride through our silence. I knew the waiting had begun, headed straight into the shining sun. Piekenvel, kippenvel, goosebumps. Wow. And the first song. And yeah, also the second, but what a great song. Thank you. Thank you. It touched you, isn't it, the songs? Very much, especially the second one. Why? It makes me think of my husband who died a few years ago. Yeah. So it's music is a good way to release a lot of emotion. It makes it easier to release a lot of this pain. And I think because other people feel the same, it helps them. People have told me this, that seeing me release my pain helps them too. It touched my heart. Thank you very much. Chris, toch nog even naar jou, want dit verveelt net, hè? Nee hoor, nee, zeker niet. Nee, ik zie je nog. Wow. Al 13 jaar. Ja. Dus, Zo lang alweer? 13 jaar, nou bijna op mijn kop af stonden we in Harmonie voor het eerst. Ongelooflijk. Ja, dat is ongelooflijk. Ja. En ik zie je nog steeds opgaan in die muziek. En Ja, en zeker zo'n duet met Durga dan. ja, kippenvel. Hè? Ja, echt. Diepe buiging. Willem, achter de vleugel, dank u wel. André, Chris, thank you very much. Succes met uitverkochte shows. See you next time. Thank you very much. Hartstikke mooi. Ja, jongens, dan werkt dat ik in Noorderwien hier een prachtig optreden. Ik neem meneer Ritman mee wil even komen. Dan kunnen we alvast even een eerste verhaal doen over een festival wat plakfinancieel dit weekend Satriumkerk te wezen. Hans Ritman, kom je er even bij. We doen het even in verschillende blokjes. Maar ik denk, we gaan nog even 2 minuten door. Kijk, mooi even alvast met jou praten over het feestje van Free Jam. Ja, feestje van Free Jam. Vertel. Nou, ik was volgens mij in 2014 of 2015 voor het eerst bij jou. Ja. En toen was dat om de net opgerichte Free Jam te promoten. Ja. De Friese jazzmuzikanten, hè? Dat is de afkorting van Free Jam. En nu bestaan we 5 jaar en vieren we dat met een groot festival morgenavond. Ja. Vertel. Nou ja, 10 bands, alle podia van het centrum Neushoorn.
En daaronder onder andere de grote publiektrekkers hopelijk zijn Sabrina Stark en het klassieke orkest wat zich heel erg fantastisch met jazz bezighoudt. Fuse. Fuse is het huisorkest van Podium Witteman van de tv. Maar verder hebben we bijvoorbeeld Jorrit Westerhof met zijn groep, trio. Natuurlijk afkomstig uit Friesland. Daar zijn we erg trots op dat we die een podium kunnen bieden. En na 5 jaar bestaan jullie nog. Ja. Nou ja, jazz is niet het gaat altijd met pieken en dalen natuurlijk. Hè. Ik vergelijk het wel eens met de blues en andere genres. Je hebt van die pieken en iedereen begint dan weer jazz leuk te vinden. En dan zakt het weer een beetje af. Ja. Dus het is niet eenvoudig om dat levend te houden, lijkt mij. Ja, nou aan de ene kant wel. Aan de andere kant, waar we voor het merendeel mee bezig zijn niet zozeer concerten als wel om veel meer mensen aan het spelen te krijgen. We hebben 5 workshops lopen. Waar dus ongeveer 50, 60 muzikanten heel actief jazz aan het spelen zijn. En we hebben eens in de maand jam sessions in het backstage café van de Neushoorn. Wat ook altijd erg goed bezocht wordt en fantastisch leuke jams oplevert. En dat geeft eigenlijk ook wel een continuïteit. Omdat je behalve op publiek ook je richt op muzikanten. Of potentiële muzikanten, die blijven doorspelen. Dus dat gaat door. Dat is een soort vaste basis. En je ziet dat het publiek met de muzikanten ook groeit. Dus het gaat fantastisch. Morgen het feest, daar praten we straks nog even over. Want Free Jam doet dus een programma met Jong Talent. Door wij ook. Straks na de break onder oren je nog Boas en zijn nieuwe band. Dan neem ik het maar even Jong Talent. Ja, hij is er een van. En daarna Vanessa Peters uit Texas, America. Singer-songwriter zit wat in de blues, roots. Dat alles. Nee, het nice. Kwaliteit. En natuurlijk met de inbouwapparatuur van de bekende merken. Maar het belangrijkste bij MHK Keukenexpert, RP Keukens en Sanitair in Dokkum, is eerste klas service. MHK Keukenexpert. Heel individueel. Hey Smulpaap, kom watertanden bij Xenos. Want daar shop je servies in de mooiste kleuren voor op jouw paastafel. Nu 2 plus 1 gratis. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. MHK Keukenexpert. RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Heel individueel. Testament nodig? Ga naar degoedkoopstenotaris.nl, want daar vindt u altijd de goedkoopste notaris bij u in de buurt. Degoedkoopstenotaris.nl. Het Frieske zit er toernooi ik op NPO 2. Kijk op Friesland. Alle werkdagen voor dadelijk na het NOS-journaal van 6 uur. Kijk op Friesland op NPO 2. Te zien in Friesland van klanten van Ziggo en Kabel Noord. Altijd de goedkoopste notaris bij u in de buurt. Degoedkoopstenotaris.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug onder oren met Boas dus en Vanessa Peters uit Amerika. Maar is het thuis uit de provincie? Nee, Tieten Sainz. Een coalitie van CDA, PvdA, VVD en FNP in Provinciale Steert. En dat is het eindadvies van informateur Harry van der Molen. Deze partijen zullen onder leiding van een nog te benemen formateur onderhandelen met over een coalitieakkoord. Het advies budget tot het Forum voor Democratie, de op INI grootste partij na de verkiezingsboeten de boord valt. Informateur van der Molen leidt u het weer om. Wil je ook bestuurlijk verantwoordelijkheid nemen. En ik heb vastgesteld dat bij CDA, VVD en FNP de vraagtekens groter worden over of Forum bestuurlijke verantwoordelijkheid voor alle je zaken nemen wil die bijvoorbeeld nog op Friesland aankomen. De internationale luchtmachtoefening Frisian Flag had dit jaar minder klachten opsmieten als Vliedenier. Binnen 49 in Vliedenier 86. Een duidelijke verklaring is er nog net voor, uit de vleerbasis. De oefening week de eerste serieuze test van het Loods-Miet-net. Dat had een heel soort informatie opsmieten. Maar conclusies wil commandant Arnoud Stalman van de vleerbasis nog net loeken. Nee, daar hebben wij, of ik zelf, nog niet voldoende informatie over. Daar hebben we meer tijd nodig om trends te ontdekken. Maar wat het ons wel geeft, is dat mensen gewoon vragen kunnen stellen via die website. En daar geven we dan weer antwoord op. Meer transparantie en betere communicatie met onze omgeving. Bij werkzaamheden in wat woorden is van de morgen een bouwkraan van tientallen meters heeg omvallen. De kraan tilde een grutte betonnen plaat omheeg en zoede een beemrekken haar werd erom voel. De kraan kwam in een tuin te landen. De rekken het hier verwoenen, het huis dat ombouwd wordt rekken wols kan scheren en de kraan zelfs ek.
Leerlingen en personeel van basisscholen De Arke op de Lemmer die sjuggen waarom op een slagemoon. Koning Willem-Alexander iepende bij haar de koning spelen. Dit hier als thema wetter drinken ha. De 420 band van De Arke vonden het heel mooi. Een van haar is Nicky. Ik vond het helemaal geweldig. Echt, al die camera's om je heen, echt, het is zo geweldig. En ik zeg de koning ik. En die zei goedemorgen tegen mij. En dat is helemaal geweldig. Dan het waar. De loft is broen, er is kans op een bui, maar de zinnen kan direct bij komen. Er zit een matige, onvrij krachtige en wat eerstelijke wien. En het is een graad of zo. Vannacht is het om het vriespunt hinnen. Morgen is er zinnen, maar de loft kan echt berinnen. Het wordt zo'n graden. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Inspiratie en handige tips van Intuun vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabiltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Gezond met Kruidvat. Vermoeidheid? Wij helpen je. Supradin Complex Forte met vitamine B2 voor extra energie bij vermoeidheid. Nu alle Supradin en Supra-D 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Omroep Friesland. En we gaan lekker terug met het Noorderwien live programma Muzikale Dwarsplein. Wat zit er nou te doen, Volker? Ja, ik moest stickers plakken. Ik kreeg €1 per sticker. Dus, Serieus? Ja, daarom. Zit er op die sticker? Nou, wiebe. Wiebe? Dus ik heb mijn eerste euro al verdiend. Ja. Ja, te gek. Er komt nog één hoor. Doe er een op zijn hoofd. Oh. Of zo. Op die hond? Nee. Oh. De kist oppakt worden voor opruierij, hè? Ja, helemaal goed. Ja, maar ik moet even naar Boa's. Dan maak ik weer reclame voor mij. Hast u al stickers Boa's of net? Nee, ik hoef geen sticker. Oké. Nou, €1 per stuk. Ja, €1 per stuk, ja. Dat is waar. Nee, die plakken net op die. Hey, waar? 80 cent merk. Oh, 80 cent merk. Ik ga even naar Jente. Jente Hummel ken ik al vrij lang als muzikant. Hoe bist u bij Boa's te lonen komen? Ja, ik zag dus het optreden hier eens eentje een maand of wat geleden. Ja. En toen dacht ik ga gewoon eens even kijken of die al een band heeft. En zo niet, dan gaan we eens kijken wat we op poten kunnen zetten. Ja, leuk man. Ja, zeker weten. Maar goed, dan mag het meestal bellen, dan mag het meestal mailen. Zeggen, jongens, dan mag je eerst vertellen waar het Boa's is. Dan mag je vervolgens nog zeggen, hij met Tontiet, vind het leuk. Want de meeste muzikanten zitten volgens mij, nou onder de 5 zit je hem net qua bands, denk ik hartstikke wel. Nee. Nou ja, ik heb gewoon gebeld. En via Axel kende ik niet eens. Nee. Dus zo is dat wat gekomen. En ja, het is gewoon een superleuk bandje. We hebben lol met z'n allen. Het gaat hartstikke goed. Het is een muzikale klik. En nou ja, Boas als frontman, ja, dan hoef je eigenlijk niet heel veel te doen. Nee, ja, een jonge knaap. En hij steert er niet in zoals een hoes, hè? Ja, het is ongelooflijk. Echt, dat bedoel ik ook. Als je zingt zoals hij, dan ga je zelf ook beter spelen, makkelijker spelen. En ja... Dat is geweldig. Dat is superleuk. Maar met de eigenwijze meidje. Nou, hij zit erbij, dus dat scheelt. Maar is dit zo'n talent die zo nou en dan eens, om het cliché maar eens de broek bij Del komt? Nou, ja, misschien nog sporadischer dan dat. Ja, ik heb het nog nooit echt zo gezien. Niet op deze leeftijd in elk geval. Dus ja. Ik hoop dat het heel vier keurt. Ik vind het geweldig dat je mij als band hier spelen. Net de eerste keer trouwens. Voorprogramma Vangrail hebben staan, hè? Voorprogramma Vangrail. Dat was hartstikke leuk volgens mij, of niet? Dat was echt een mooie ervaring. Ja. Dat vond ik echt heel tof. Ja. En hoe eigenwijs best in Tusken? Als een aparte kleikamer, aparte auto bracht, manager. Nee, we zijn lekker. Ik ben gewoon lekker. Ik blijf lekker mezelf. Ja. En dat wordt allemaal mooi. En hij is hartstikke grutsk op tijd, hè? Ja, hij is hij altijd mee of net? Hij is altijd met. Ja, hè? Ja, hij is altijd mee. Dus geen rock'n'roll nog? Nee, maar ik vind het ook ik vind het super gezellig met. Hoe hoort best u nog? Best u niet tussen Santje nog net? Ik ben 17. Ja. Staan een nachtje best. Misschien is die huid kwijtrekkers, hè? Ja, ik kan hem met een scootertje overal. Ja.
Hey, Bent, want dit even de lol natuurlijk. Want door haast toen een verhaal houden, wist zijn we in de studio geweest bij op Skiel, dat soort dingen. Maar haast bij deze band ook nou de ambitie om bijvoorbeeld een plaat op te nemen? Ik ben al bezig met Jente, zijn we al een paar nummers. Ja, aan het, het is al wat studiowerk. Ja, we zijn al een beetje aan het schrijven. En ja, wat echt tof. Ja, wat super mooi, wat super leuk. Welke nummers geven we aan, no? We doen New Shoes. En daarna doen we Fight 'em, Fool 'em en Forget 'em. Speel je daar door, Boas en Bent! Something missing in my day-to-day life. So I quickly opened the wardrobe, put up some jeans and a t-shirt that seemed clean, topped it up with a pair of old shoes that were ripped around the seams. And I thought, these shoes just don't suit me. Hey, I put some new shoes on and suddenly everything's right. Yeah, I said, hey, I put some new shoes on and everybody's smiling. It's so inviting. I'm short of money for a long, long time. Slowly strolling in the sweet sunshine. And I'm running late 'cause I don't need an excuse. I'm wearing my brand new shoes. Woke up on Thursday. I'm seeing stars while I'm rubbing my eyes. I felt like there were 2 days missing, so I focused on the time. I went my way to the kitchen. I had to stop from the chalkboard. I found a room full of all of my friends who were dancing round and round. And I thought, hello, new shoes, bye bye. Hey, I put my new shoes on and suddenly everything's right. And I said, hey, I put some new shoes on and everybody's smiling. It's so inviting. I'm short of money for a long, long time. Slowly strolling in the sweet sunshine. And I'm
Hast je nog een kwarten? Hebben we nog eentje? Hebben we nog een korte? Korte. Ja? Ja, dat hoeft niet, mag wel. Mag je? Altijd. Ja? Oké, nog een keer bouwen, slaan! "20 miles in the Gulf Stream, I hear the south wind moan. Bridges are getting lower, all the shrimp boats coming home. The old man down in the quarter, he slowly turns his head, takes a sip from his whiskey bottle, and this is what it said. I was born in the rain on a puncture train underneath the Louisiana moon. I don't mind the strain of a hurricane, they come around every June. The high black water, devil's daughter, she's hot, she's cold, and she's mean, no. But nobody taught her it takes a lot of water to wash away New Orleans. Come down from Chicago, he's gonna set that levee right. He said it needs to be at least 3 feet higher, or won't make it through the night. But the old man down in the quarter said, don't you listen to that boy. The water is down by the morning, and he'll be back to Illinois. South wind moan, the bridges are getting lower, and the shrimp boats coming home. The old man down in the quarter, he slowly turns his head up. He takes a sip from his whiskey bottle, and this is what it said. Yeah, I was born in the rain on a puncture train underneath the Louisiana moon. I don't mind the strain of a hurricane, they come around every June. The high black water, devil's daughter, she's hot, she's cold, she's mean. Nobody taught her it takes a lot of water to wash away New Orleans. Takes a lot of water
to wash away New Orleans. Bij de hele band, jongens. Ja, ik laat me nu klinken, want we knippen er dan een clipje van. Dat zetten we op youtube.com/Noorderwind. Boas met de hele band. Dank u wel. See you next time. See you next time. Ik moet kwart horen, want ik kan mijn tijd verschieten en ik moet nog naar een artiest. Ja, zeg je dat altijd. Je vreest, dan vind ik het vierste leuk. En dan komt er straks een NOS-journaal. En denk ik, oh ja, we moeten eens een keer stoppen. We beginnen even naar een dame die hier al even, volgens mij met bewondering naar Boas zitten zien. Ze komt uit Texas, ze is on tour in Europe. Vanessa Peters, welcome to the show. Thank you so much. It's great to be here. Isn't it strange to see some European guys playing American music? I saw you singing along. It was fantastic. They nailed it. But isn't that weird? No, it's not weird. It's universal. That's the beauty of music, isn't it? Exactly. How long do you play music? Because I think you have a long career, isn't it? Yeah, I've been making records for about 15 years. Wow. Yeah. But you started as a novel writer. Well, that's what I thought I was going to do. I intended to write books, yeah, and then I sort of segued into writing songs instead. So. How come the music? Was it family or friends or? No, I just always loved singing and I always loved writing, and I thought, why don't I try to combine the two passions? But I'm the only musician in my family. I'm the weird one. and a traveler. You lived for a short time in Italy, I think Denmark. You wrote some songs at a table in Utrecht. Yes, I did. Yeah, about half of my last record I wrote in Utrecht about 2 years ago. So a lot of tours in Europe. Yeah, this is probably the 10th time I've been to the Netherlands, and I've toured all over Germany and Belgium, and I tour in Italy every year as well. So, yeah. We talk about your album later on the show. What's the songs you're going to play? I'm going to play 206 Bones, which is from the last record, and then I'm going to play Carnival Barker, which is the single from the new album. It's an honor to have you on the show. Vanessa Peters, dames en heren, live in Noorderwind! Thank you so much. Pockets full of spare keys to houses I don't live in anymore. They weigh me down completely, but I cannot seem to let them take their leave of me. And after so long of carrying sharp words on my tongue, I've earned the right to be earnest. When you pare it down to the last few things, well, the last few things to get done are always the hardest. 206 bones and only one heart. 206 bones and only one heart. And when the woodhouse burns down, all that's left are bolts and hinges, nails and screws. We couldn't hold it all together. Well, the flame, it lit the fuse. 206 bones and only one heart. 206 bones. Time to keep our hearts from getting broke, afraid of missing out, afraid of letting go. But 206 bones and only one heart. 206 bones and only one heart. 206 bones and only one heart.
Thank you. All right. This is one of the songs I wrote in Utrecht. It's a song about the state of the world and bad politicians. I don't think I need to tell you anymore. And it's called Carnival Barker. It's the single from the new record. The war was done and money flowed like black oil from the ground. There was a tempest in the teapot dome, but it didn't make a sound. In every town you could find a talking head to tell you how it'd be, how America could really turn a profit if we'd only set her free. But there was this carnival barker we were all warned about. They told us to steer clear of him when he came to our town. You'll get a circus history told us if you vote for a clown. But the grifters pitched their tents and the good word got drowned out. So maybe around the edges he was a little rough, but he had a pitch and he said his lines and he talked real tough. And they put our country up for sale, waved a flag and called it truth. Now I lie awake at night wondering what we'll do, 'cause there is this carnival barker we were all warned about. They told us to steer clear of him when he came to our town. You'll get a circus history told us if you vote for a clown. But the grifters pitched their tents and the good word got drowned out. Playing both sides perfectly until they had us beat. Now they're filling coffers in their towers and taking down Main Street. And there is this carnival barker we were all warned about. They told us to steer clear of him when he came to our town. You'll get a circus history told us if you vote for a clown. But the grifters pitched their tents and the good word got drowned out. The good word got drowned out. The good word got drowned out. Wow, what a voice. We're gonna talk later, thank you. Vanessa Pieters weer dit, want we hadden een prachtige albummuts. Maar we beginnen eerst met Nijs. 2-0, de winst is binnen. Tijd om de kantine op te ziekje. Noffelijk even nice zitten, met een team. Lesje drinken erbij en wat lekkers om te eten. En net te vergeten de favoriete muziek van die en die team. En die is daarna in Sneunie Friesland en Snijnie Friesland. Bij Omroep Friesland in de tweede helte. Vreet je die favoriet nou aan op omroepfriesland.nl/tweedehelte. Dus worstel deze, deze of deze? Zo simpel als wat. omroepfriesland.nl/tweedehelte. Ik favoriet ze. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Du kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Heeft u last van ongewild urineverlies? U bent niet de enige.
Meer dan 20% van de mannen boven de 40 heeft blaasproblemen. Coloplast biedt een oplossing. Vraag het informatieboekje aan op ongewildurineverlies.nl. Nu weekactie bij Aldi. Bijvoorbeeld luxe vloerbroden, meer granen, zonnebloem en mais. 2 voor €2,50. Wie wil dat nou niet? Lekker. Of Una All-in-One vaatwastabletten. 80 stuks voor maar €4,99. Dat wil toch iedereen? Kom maar door. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Coloplast biedt mannen met urineverlies een oplossing. Ongewildurineverlies.nl. Oh, Sunny D-Day. Oh, Sunny D-Day. Badkamer, het toilet, regendouche, closet. Ja, het kan allemaal bij Sunny D-Day. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Hij is architect, hoofdinkoop en sitecoördinator. Het is aannemer Co. Kozijn, met zijn nieuwe Berlingo van met een laadvermogen van maar liefst 1000 kilo. En dat maakt de nieuwe Berlingo van een echte alleskunner. Net als jij. Verkozen tot International Van of the Year. Nu met 0% financial lease plus 50% korting op fabrieksopties. Kijk op citroën.nl. Citroën. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. Het ministerie van Defensie heeft militair Marco Kroon voorlopig geschorst, omdat hij voor de rechter moet verschijnen. Het OM vervolgt de drager van de militaire Willemsorde vanwege een incident met de politie tijdens carnaval. De politie zag Kroon toen wild plassen en sprak hem daarop aan. Kroon zou daarop een van de agenten zijn geslachtsdeel hebben laten zien en naar een andere agent zijn middelvinger hebben opgestoken. Toen hij werd aangehouden zou hij een derde agent een kopstoot hebben gegeven. 49 mensen die vermoeden dat ze zijn verwekt met zaad van de vruchtbaarheidsarts Jan Karbaat zijn inderdaad zijn kinderen. Dat blijkt uit de DNA-test die ze hebben laten doen. Karbaat, die 2 jaar geleden overleed, maakte in zijn praktijk gebruik van zijn eigen sperma. De rechter gaf onlangs toestemming om zijn DNA te vergelijken met dat van de vermoedelijke donorkinderen. Het Openbaar Ministerie onderzoekt of de werkgever van een verongelukte 15-jarige maaltijdbezorger de arbeidstijdenwet heeft overtreden. Leerplichtige kinderen mogen op schooldagen tussen 7 uur 's avonds en 9 uur 's ochtends niet werken. De jongen van 15 uit Utrecht werd begin dit jaar om 9 uur 's avonds aangereden en overleed een dag later. Als de arbeidstijdenwet met opzet is overtreden, kan een gevangenisstraf van 6 jaar of een geldboete worden opgelegd. Het Openbaar Ministerie doet niets met zo'n 200 aangiften van doodsbedreigingen aan het adres van Geert Wilders, dat schrijft de Telegraaf. De bedreigers zouden moeilijk te vervolgen zijn omdat ze niet in Europa wonen. Veel van die bedreigingen zijn vanuit Pakistan gedaan via sociale media. Toen de PVV-leider vorig jaar een cartoonwedstrijd over de profeet Mohammed aankondigde, leidde dat tot verontwaardiging in de islamitische wereld. Wilders reageert boos en zegt dat de doodsbedreigingen het OM niets interesseren. Het weer nog, een afwisseling van zon- en wolkenvelden. Met name op de Wadden kan een winterse bui vallen. Het is 9 graden, staat een matige noordoostenwind. Morgen begint koud met lokaal kans op lichte vorst. Overdag vooral in het noordoosten kans op een bui. In de rest van het land opnieuw zon en wolken. En het wordt een graad of 8. Dit was het NOS Journaal. Als is het 12 uur van Noorderwind Live. Onder andere met Gerbrich van Dekken en het Grutte God. Mike we Handsome Johnny. Doe er lekker bij. Graag met Alex. Op zoek naar originele kwaliteit, hooggedoseerde CBD-capsules? Kruidvat helpt je met Lucovitaal CBD One-A-Day-capsules. Lucovitaal is krachtig en goedkoop en nu 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Ja, wat maakt Profiel de fietsspecialist? Nou, als je een e-bike met 5 jaar garantiepakket koopt, krijg je raadt het al, 5 jaar garantie op accu, motor en display. Profiel,
de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. Multivocale bril, €99, inclusief glazen en oogmeting. I Love. Zet hem op, hè. Nu tot €200 cashback plus 5 jaar volledige garantie op Gazelle e-bikes met Shimano steps. Profiel, de fietsspecialist. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede paddelwerk van het muzikale dwarsplein van Friesland. Noorderwiens nemen we het ook wel uit alle hoeken en gaten van de wereld komen ze del. Je hoort onder andere Amerika, we gaan al met het Pink Floyd Project en Durga McBroom. Maar Vanessa Peters is hier nog, ze komt in Texas, wij is on tour. Ze komt trouwens waarom? You will return to Holland with a complete band, I heard? Yes, in November. Okay. So maybe we'll see you in November. We'll come back. Please mail me and you're more than welcome. If you play with the band, how big is the band? It's 5 of us. There's keyboards and electric guitar and bass and drums and then me. And then the songs you play before the break, but then more rock. More rock. Yeah. A little bit up tempo. Sure. Yeah. Sure. Is that a band you always play with? It's the band I always play with in Europe, and then I have a different band I play with in Texas. So. Okay. Oh, these are European guys. So my husband is the drummer. He's American, like me. There are 2 Americans, and then we have 3 Italians in the band. And where is he now? In America? No, he's actually in the van. They're sleeping. Oh, he's sleeping. They're sleeping. Yeah. And you drive. Yeah. Well, he drove here, and now he's resting. So that's how it works. We take turns, you know. Yeah, it sounds like a Egyptian family on the road. I know it does. Well, it's kind of similar, probably. It's a nice life. Is that? Yeah. Was it your dream to always on tour and play? No. It developed this way. Yeah, it's just one of those things that happen. Sometimes life is like that, you know. But they say life is what happens when you're making plans. Yeah, that's. Oh, you're so right about that. I think it was John Lennon. Write a novel. You're still writing, or is it only the songs you write? Mostly I just write songs. I do write some poetry, but yeah, for now just songs. Okay. So. Ze komt bij de band waarom. November om correct te wijzen. Daar zit haar monnik in. Die lijkt nou te pitten in een bus. Zij gaat het aan tour. Nou ja, ze hier nooit eigenlijk in de holle om altijd aan tour te gaan. Maar ja, ze ontwikkelt het leven zich. En dat is wel heel mooi. Ze zooit, hier is de ambitie om romanskruwer te worden. Maar het is uiteindelijk de muziek worden. Dus vandaar dat ik even hoe het skruwen mag gaan. You will return. And your album is out now for 2, 3, 4 months? Yeah, and it's available in the Netherlands. You can find it in music stores here. Foxhole Prayers. What's about the title? It's kind of a complicated title. It's so a foxhole is where the soldiers would hide in war, and a foxhole prayer is the sort of prayer that you say as your last resort when everything is going really badly and you need a little bit of luck. Then you say a foxhole prayer. Okay. So is that the emotion you try to put on the album? Yeah, I think there's a lot of that in this album. There was a lot of I needed something to churn and go my way, you know. And so is it because the world is a weird place? Oh yeah, I mean this album is kind of heavy. There's a lot of songs about how difficult things are in the world right now. There's some political songs and also just some songs about hoping that humanity can sort of get itself together and fix this crazy thing that we're going through right now. So I hope it with you. Yeah. You will play tonight. It's a private party, so we're not going to advertise for that. Where are you tomorrow? You have a record store day gig? Yeah, in Doetinchem. Doetinchem. Yeah, I was so close, right? My Dutch is excellent. But your husband is driving or not? I don't know. Doetinchem. Yeah, I don't know who's going to drive. We'll see. Yeah. Maybe the guitar player. He's in the car too. So. I hope to see you again in November. Yes, I hope so too. You talked to Wiebe. Yes. That's Wiebe. Yes, maybe we'll do a show together in November too. Who knows? Oh, everybody, we'll do. You got a deal. We'll do a big show in November. It'll be great. So. Hope to see you again. Okay, sounds great. Thank you. Je kan haar op ziekje Vanessa Peters en het album is de Zuid Foxhole Prayers. Ik kom aan weer bij de jazz meneer. Maar ik ga eerst even naar de band. Daar we straks nog wel even mee praten. Jongspelers in Meppel. Morgen spelen jullie. Het is een beetje Friesland. Ja, Friese club. Ja, de Friese club hier in Ljouwert. Dat wordt helemaal te gek trouwens. Maar jong, ik nog in Meppel, kist ik nog hinnen. Prachtige single uit met een hele mooie clip. Gaan we straks nog even praten. Maar ik wil je eerst vragen om het eerste nummer te gaan spelen. Hoe heet het?
Lonely Rider. Handsome Johnny! Right. This one's for all you lonely riders out there. Kom uit Eindhoven, Joekspelers in Meppel. Morgen in de Friese club hier in Leeuwarden. Handsome Johnny. Straks nog een keer hier live in Noorderwiem. Het is lekker, hè, Wiebe? Ja, heerlijk. Ja. Je houdt er ook wel van, hè? Ja, wees. Ja, wees,
Hey jongens, naar je single. Een groot project of juist net? Ja, een heel groot project. Ik ben oorlog hier ontschreeuwen, nog steeds eigenlijk. En we nog 1 nummer schreeuwen, maar het album komt uit in september. Jeetje. Ja, en ik ben er maar begonnen te schreeuwen eigenlijk in een periode dat het onverwacht uitrekken is, maar uitrekken de relatie. En dan krijg je al je inspiratie natuurlijk. Ja, er is geen mooiere inspiratie dan liefdesverdriet. Nee, daar kwam ik achter. Ja. Dat is nog net mij maken, hè? Nee, zeker. Hey, welcome to the real world. Ja, zeker. Ja. Maar ik is er om leidje gelukkig. Ja, het is nou Orlilien en je komt vanzelfs altijd dat zal iedereen wil hebben als ergens los is, herinneringen en soms komt wat in. En dat is, je leert er een hoop van dat je het goed verwerkt, denk ik. Kwam je een beetje neergeslagen bij de Oefen Jan of net? Ja, we hebben er wel werk van gehad om de jongen weer op te lappen. Een beetje op te knappen. Nadat we alles... nee. Wist dat Florian mij daarbij steunt? Hè? Ja, nee joh, dat verwacht ik toch? Wij gingen dan het zien over Maas kantoor en dan kon er weer bij mij weer huilie alle keer. En dan kwam Florian, die zette dan de whisky op tafel. Dus dit is dan de biologische karnemelk. En als je de 50 bent, dan verhoort dat in karnemelk. Ja, zeker. Nee, maar dat afgrijzen van mijn thuisfront trouwens. Dat je dat lust. Nou ja, goed. We praten er straks om, man. De man van Wiebe dus, Volkert Ringenholm. Ik kom straks nog bij de jazz meneer uit, maar ik ben eerst naar Gerbrich. Die had al een hele tijd in mijn schoen. Gerbrich van Dekken en het Grutte Goed. Even, is het nou Gosse of Josse of Gosse? Josse, maar je. Ja, oké. Ja, ik moet dat even checken. Dag Gerbrich. Ah, goeie. Hoi. Hoi. Alles goed? Ja, best. Ja, mooi. Lang net hoor je hem. Nee, ik ben even uit West. Ja. Ik heb een soort van mini sabbatical. Hoe blik je? Ja, ik moest even een band uit... poepen. Sites. Daar heeft ook geen last van, Wander. Nee, gelukkig niet. Nee. Hey, je hebt zin op het iPop Festival, dat is een beetje de aanleiding om je maar uit te nodigen. En dat doe ik mijn prot op plezier, want ik hier die al een tijdje net met troffen. Budget dat het band nou groot genoeg is om bij een muzikale carrière te werken. Ja, mijn zoon is nog jel hier. En, hoe heet die? Hier Ties. Ah, mooi. Ja, heel mooi. Is het nou voor televisie nou, of radio? Ik hoop eigenlijk dat de slap van de oppas, maar maar ja, dat weet je nooit. Hè? Maar wie ben er even nu? Zo Jasse, die is mijn man natuurlijk, dat weet de meeste man. Maar, ja, ik wilde geen roddelprogramma van mij. Nee. En, maar het is super onhandig natuurlijk om maar die man in de band te zitten. Ja, dat kan handiger. Ja, dat hier we toen nog net in de gaten. Was hartstikke in discussie. Dat scheelt ik wel weer. Nee. Nou, maar ik weer en doe maar eens weer te spelen. Dat wie ik de reden, hè? Een soort huwelijkstherapie. Zo maar het zien. Hey, wat zei je? Dat was voor Wander minder leuk. Ja, die maakt al die verhalen nog jaren. Ja. In de band zitten mijn echt peer. Dan mag je kiezen. Ja. Nee, ik wel een lid, maar... Maar dat wil mij, Gerbrich en het Grutte Goed. Gewoon lekker spelen en no wet tijd van noemen, screw en dat soort dingen. Ja, daar had ik echt wel zin in. Tietz even niks. Die wol en een clip nog uitbracht in mijn, toen ik nog zwanger was. We waren in de BM. Nou, dat is hartstikke leuk. Die jongen straks ik even. En we hebben echt zin weer om weer te beginnen. Ja. Gewoon lekker spelen. Onderhoren op iPop. Ja, zeker weten. Hartstikke leuk. Welke zaal is die in? In de Harkzankjes. Ja, dat mocht ik natuurlijk. Ja, ik kon net, het zet me maar net op Grutte podium. Dat is wat saai, denk ik. Ja. Nou, er wordt gitaristen bij. Nee, leuk met je trein. Welke noem ik je van? We beginnen met zinnen en dan doen we nog in het uit. En we sluiten allemaal wij in BM. De studio is total yours. Om te zeggen, goed Fries te zitten. Ze spelen dus bij iPop, maar je in orde weer live. Gerbrich en het Grutte Goed. Oh, de rede gloed maak het dien van joet, maar ik ben nog net klaar mijn bezinnen. De winkel het hart wie wel werken nog het liefst, wie ik nou mij die alleen. Hand in hand droog het onderland, het zuster is niet weer wie binnen. Als het nou winter is of het zomertijd, als door het wetter schijnt de oude groen op een koele morgen, zullen was bij mij altijd blauw op mijn reis. En het gas en green hier de deur was nooit stil en sto, net altijd weer omkast. Ik zelfs maar savies, maar zit samen in het ties. Ik doe sto het altijd van mij op naast. Maar die warme bloed kan wie het moet, doet ik zuiver in mijn
was altijd geld waar hij me ombracht. Als het nou winter is of het zomertijd, als door het wetter skiest op de oude groen op een koele morgen, het zolenjoen was bij mij altijd blauw op mijn reis. Misschien ben ik net altijd lieke eerlijk. Misschien ben ik net altijd lieke vrolijk. Maar elke dag krijg ik weer een kans. En hem stoot me weer bij de hand. Als het nou winter is of met zomertijd, als door het wetter schiest op de oude groen op een koele morgen, zolenjoen was bij mij altijd blauw op mijn reis. Als het nou winter is of met zomertijd, als door het wetter schiest op de oude groen op een koele morgen, zolenjoen was bij mij altijd blauw op mijn reis. Was bij mij altijd blauw op mijn reis. Nou, ik ga verder met nog een tuut. Stemmingsorkest. Vertaling van origineel lied met de onmogelijke titel Don't That Road Look Rough and Rocky. En daar heb ik toch maar nog een tuut van maken, want dat weer wat makkelijker. Oh, mijn lief, ik maak je wat vertellen. Wist er al, het is net nee. Heet de zinnen huurt zien nes komt. Ben kaloren bij die wijn. Je stond net te wolven goelen. In het juster vier wijn. Sliepen kerst die net verschoeien. Wie stond mij het minste nee. Spaat wie altijd smel en bochten. De zee wie altijd wild en gin. Doe zoals mij en ik die redden. Maar du bist een zinkend schip. Nog een tuut van dat wie skieden. Nog een tuut, dan ben ik je bij. Sliepen kerst die net verschoeien. Wie stond mij het minste nee. Spaat wie altijd smel en bochten.
een zinkend schip. Stone net de wolven golen. In het juster vier wij. In gedachten miljoenen. Denkst misschien nog eens aan mij. Spaat wie altijd smel en bochten. De zee wie altijd wild en jet. Doe zoals mij en ik die redden. Maar du bist een zinkend schip. Ja, du bist een zinkend schip. Nou ja, zou we krijgen al zijn, gaan we hier een tweede band krijgen. En dan zit je in Jelle hier in zo'n mooie cocon. Prachtig, dat je dan letter weer uitkomen. Maar die cocon ga ik vergelijken met een BM. Waar je kennen en waar je veilig binnen en waar je genieten kennen. Waar je in een beam is mijn allergrootste dream. In mijn eigen liedse brand. Vier van roepen meer en meer. En vier van drokken steeds verkeer. Maar wie together out. In mijn eigen beam. Zwiete dream. Als een vogel sa vrij. Loerde van de sterren waait volle blad van mijn nest. We stappen in het grien. Mijn eigen makkelijk kasteel is plak dat ik mijn lokkig viel verballen. Droog in de hier. In mijn eigen beem. Zwiete dream als een vogel sa vrij. Do en ik daaronder dak. Vertraaien is er echt vol plak. Want de warme kruin is een watersteun. En wie binnen vrij. In mijn eigen beem. Zwiete dream als een vogel sa vrij. Wat hartstikke mooie stem. En stop je nooit waar. Zeker net. Nee. Ik krijg van iedereen het hardwoord van Alison Krauss. Ik vind die gewoon beter. Oh, lief. Ja. Nou, lief. Nou, die stek ik in mijn boezem. Ja, bij deze. iPop, dus je hem lekker terug. Het komt dus al een beetje op gang met hem.
Als er maar iets is van nieuwe nummers. Boekingen die stroma's ben. Ja. Gerbrug en het Grutte Woord, maar Gerbrug.nl is het. Wat is Vandekker.nl en dan kom je op de site van Gerbrug en Grutte Woord. Ze draaien bij mij materiaal haar melden hier. Zeker weten. Dan wist het. Dank u wel. Een beetje zwaar om wat hij daar zei dat een relatie beëindigen goed is voor nieuw materiaal. Waar gaat eraan nog? Mag ik naar de Wiebel luisteren? We gaan go naar het nice! Hulp nodig? Niemand wil ze. Ongewenste gasten zoals muggen. Je kan het zelf doen, samen doen of helemaal laten doen. Hou ze buiten met een hoor voor ieder raam en deur. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt. Oh, Sunny D-Ray. Oh, Sunny D-Ray. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Verbazing, inspiratie, verwondering. Ontdek ons echte goud. Dichterbij dan je denkt. Kijk op nationalemuseumweek.nl. Eén dag per jaar vieren we allemaal hetzelfde feest. 27 april, de Koningsdagtrekking van de Staatsloterij. Koningsdag kan het gebeuren. Met een kroonprijs van 20 jaar lang €250.000 netto per jaar. Hit it, Corrie. Samen, wie wil het nou niet samen? Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is terug met Noorderwind live onder oren met Rachel Croft. Ze komt uit York, speelt het fantastisch mooie nummers, maar dat zijn maar eens jaren. Eerst het nice uit de provincie met Tieten Science. Een coalitie van CDA, PvdA, VVD en FNP in Provinciale Steert. En dat is het eindadvies van informateur Harry van der Molen. Deze partijen zoenen onder leiding van een nog te benemen formateur onderhandelen met over een coalitieakkoord. Het advies betreft dat Forum voor Democratie, de op één na grootste partij naar de verkiezings, boeten de boord valt. Informateur van der Molen luidt uit waarom. Wil je ook bestuurlijk verantwoordelijkheid nemen. En ik heb vastgesteld dat bij CDA, VVD en FNP de vraagtekens groter worden over of Forum bestuurlijke verantwoordelijkheid voor alle je zaken nemen wil die bijvoorbeeld nog op Friesland aankomen. De internationale luchtmachtoefening Frisian Flag had dit jaar minder klachten opsmieten als Vlietnier. Een duidelijke verklaring is er net voor, zei de Vleenbasis. De oefening week de eerste serieuze test van het Loedsmiet net. Dat had een heel soort informatie opsmieten. Maar conclusies wil commandant Arnoud Stalman van de Vleenbasis nog net loeken. Nee, daar hebben wij, of ik zelf, nog niet voldoende informatie over. Daar hebben we meer tijd nodig om trends te ontdekken. Maar wat het ons wel geeft, is dat mensen gewoon vragen kunnen stellen via die website. En daar geven we dan weer antwoord op. Meer transparantie en betere communicatie met onze omgeving. Bij werkzaamheden in de wat worden is van een morgen een bouwkraan van tientallen meters heeg omvallen. De kraan tilde een grutte betonnen plaat omheeg en zo door een BM-rekken hebben terug het tromvoel. De kraan kwam in een tuin te lonen, de rekken het in verwoenen. Het huis dat ombouwd werd, rekken wols kan scheren en de kraan zelfs ek. De Nederlandse ijshockeyvrouwen met 3 vrije zin hebben promotie uitgevonden naar divisie INA, dat is het tweede WK-niveau. De ploeg won in Peking ook het 5e WK-dueltje in Polen met 2-0 en pakte daarmee goud in haar categorie. De zandjejerige Esther de Jong van Heerenveen hier een belangrijk onderdeel in de eerste Nederlandse treffer. De oren 2 vrije zin binnen Hilde Huisman van het Heerenveen en Nadia Sielstra van Ljouwert. De divisie INA is het op INA hoogste niveau in het ijshockey bij de vrouwen. De ijshockeysters zitten nu bij de beste sectionlanden van de wereld. Het waar dan nog. De lucht is broen, er is kans op een bui, maar de zinnen kan er bijkomen. Er zit een matige, ontvrij krachtige en wat eerstelijke wind en het is een graad of zo'n. Vannacht is het om het vriespunt hinnen. Morgen hebben we zinnen, maar de lucht kan ek berinnen. En jongens zit er in het baadgebied kans op een winterse bui. Het wordt morgen zo'n graden. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Thomas menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik jou het jen nog doen. Ustra gasveld, maar geen drukte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot.
Ek het Fruileveld i Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswinsum.nl. Door structurele financiering van de stichting MS Research heeft de Nederlandse Hersenbank een donorprogramma dat gericht is op multiple sclerose. Het hersenweefsel dat hiermee verkregen wordt, is nodig om afwijkingen bij multiple sclerose te kunnen onderzoeken en therapieën te ontwikkelen. Voor meer informatie, kijk op hersenbank.nl of msresearch.nl. Ik ben Inge Huitinga, hoofd Nederlandse Hersenbank. Website bouwen in 3 minuten? Doe je zo met Jimdo. Webwinkel starten zonder programmeur? Doe je zo met Jimdo. Nu wordt het moeilijk. Gevonden worden in Google? Doe je zo met Jimdo. En de veters strikken? Ja, oké. Jimdo kan niet alles, maar wel alles voor je website. Website? Doe je zo. Met Jimdo. Omroep Friesland. En we gaan natuurlijk terug bij Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks Rachel Croft. Het had alles te krijgen met een optreden in de Scones. Met nog volle meer singers-songwriters. We gaan nog over iPod praten. Volker rentje nog om, die had nog een column. En Hans Ritman, even door het jazzfestival Neushoorn, Montianne. Dit wordt weer hel op Snijdermond. Dan ben je te let. Die eerste dus. Ja, hoeveel podia ook alweer had je het over? Ja, het zijn 3 podia. Alle 3 de podia van de Neushoorn en 10 bands. Sabrina Stark, prachtige naam. Ja, het is geweldig. Hij heeft een hele mooie nieuwe cd uit. Dat is echt geweldig. Maar Draait inmiddels ook alweer een tijdje mee. die draait een tijdje mee. Het is natuurlijk toch een van die bijzondere soulzangeressen. We hebben veel goede soulzangeressen in Nederland. En zij heeft daar, vind ik, een van de meest uitgesproken persoonlijkheden in. Dus we zijn erg blij dat we haar kunnen brengen. En het geeft ook aan dat het niet alleen in het hele kleine jazzwereldje zit wat jullie doen, maar de soul en de R&B er misschien ook wel bij hoort? Kijk, je begint nu tegenwoordig met, dat heb ik geleerd van jonge muzikanten. Je begint met goede muziek. Ja. En dan kijk je heeft dat ook nog een band met de jazztraditie. Dat is ook mooi, maar het is heel breed en je moet het ook in de breedte zoeken. Speciale projecten nog morgen? Nou ja, waar we erg blij mee zijn is dat, want we zijn natuurlijk als Free Jam natuurlijk ook de organisator van het beoefenen van de jazzmuziek. Dus treden er ook een paar workshoporkesten van ons op. En een van de workshoporkesten die zo goed is dat ze nu verzelfstandigd zijn, dat is de Bokito Brass Band. En daar zijn we natuurlijk geweldig trots op. Die heb ik in mei hier te gast trouwens. Ja, die treedt op en dat vinden we helemaal geweldig dat die het zo geweldig goed doen. En zo werken we dus. Samen met hun zetten we nu een nieuwe workshop, Bokito 2.0 op. Want dan gaan we dus enthousiasmeren dat nog veel meer jongeren die stijl gaan spelen. Iedereen moet spelen. Komen ze hier allemaal. Kom straks weer bij je terug. Het Free Jam Festival 4-jarig bestaan. 2019. Jullie zijn uit Duitsland geweest. We doen nou een Friese tour. Zo noem ik het maar even. Nou, half Fries. Meppel. Mond is Friese Club, dames en heren, hier in Ljout. 2019, wat zijn de plannen? Festivals? Ja, maar we hebben sowieso best veel optreden staan dit jaar. Dus, gaat goed, hè? Ja, het gaat goed, ja. Even over de clip van jullie nieuwe single. Wie heeft die gemaakt? Prachtige graphics. Ja, zeker. Ja. Is dat iemand die jullie vast kennen of van een band of zo? Nee, we hadden eigenlijk het idee omdat de song Johnny and the Devil vertelt eigenlijk het klassieke verhaal van The Crossroads en de ziel verkopen aan de duivel. En de hele song is eigenlijk een heel verhaal, zeg maar. En ja, leent zich perfect voor een animatie. En bij ons Strijp S in Eindhoven, daar zit nogal wat talent. En daar zaten Matte en Nande, heten ze. En die hebben we benaderd en gevraagd of die clip willen maken. Dat is super gelukt. Ja, ik vind hem echt heel mooi, maar prachtig nummer ook. Nou ja, druk dus. Veel spelen. Studio nog in? Ja, waarschijnlijk wel. Verder op de jaar. Maar we hebben laatst een aantal nummers opgenomen. Dus we hebben nog wel liggen waar we... Je hebt nog wel. Ja, we kunnen nog wat clips maken en zo. Dus ja. Leuk man. Gelukkig hier van Amerika. Daar ben ik heel blij mee. Jullie spelen echt fantastisch. Jullie gaan 2 nummers doen. Welke gaan jullie doen? Now That You're Gone gaan we mee beginnen nu. En daarna? Dead Man Still. Live in Noorderwind, Handsome Johnny! Now that you're gone,
baby, you're out of my life. I have to admit it, girl, that it doesn't feel that bad at all. Sticks and stones that I left to fight with each other, I found back my peace of mind. Now that you're gone, now that you're gone, I stopped doing things your way. Now that you're gone, it's gonna be the game that I play. The way how I say. Time that I spent with you, it feels wasted and lost. It all seems so useless by now. This thing that we've had, I found out for myself the way it hurts when people they break up. But hell, that was all yesterday. Now I'm back and I'm alright. Now that you're gone, everything has turned into a leaf. Now that you're gone, I'm the joker and you're the thief. Hear me laughing over your grave. The bed that we shared for so long, I burned it, it's gone. The smell kept reminding me of you. I couldn't stand it anymore. So now that my sheets hang out to dry, and I washed up all of your presents, the future beckons to me again with wide open arms. Now that you're gone, now that you're gone, now that you're gone. I write you this letter for you know
know my time has come, just to let you know that I found peace. Let's not talk about tomorrow, stay here with me. Read my words of sorrow and regret. You were right and I was wrong, hold on. Now that it's too late, I'll be strong, hold on. The only thing that we can try to do is holding on. Let me start by saying that there was only you who completely knew what I was going through. There was never any doubting what I felt about my appreciation and concern for you. It's such a shame that it will end for us. Oh, this is not what I had meant for us. But then again, it may be written in the stars for us. For us, baby. Oh, let the night come slowly. Let the time pass slowly. Let the night come slowly. And may day pass my door. This time, let it pass my door. This time, they'll come down and they bring me to the gallows at first light. I will go with them and I won't devil. In my mind, I'll be with you, be there with me. Give me strength to make this final war. We will meet again someday, I know. There will come another chance, I know. We will come again together, my girl, I know. Yeah, baby, I know. Max Noah, Willem Zwaner, Mark van Dijk, Max Noah, Koos van de Klundert met z'n allen. Met z'n vieren dus de Handsome Johnny. Prachtige clip, zet maar even ziekje mee op YouTube op. Johnny and the Devil is echt fantastisch animated en dat is nog een prachtig nummer. Vanavond Meppel, morgenavond de Friese Club in Leeuwarden. Ja. Please come again and visit this studio. Graag. Ja, hartstikke leuk hier. We zijn te gekke band. Dankjewel jongens. Hartstikke mooi. Tot de volgende keer. Dankjewel. Ik ga nog even naar de Hallo Volkert, jongen. Ah, goeie. Hast een beetje mooi mikje? Ja, ik zit hier lekker rustig. Straks die column, ben je die hoor? Die giet even een beetje. Nou, dat giet hoor. Ik kan mensen wel even nu nadenken hoe 10 cent mij €50 kost je kan. Ook blikje. Dat is een paard. Wat kost het Free Jam Festival? €27,5. Nou, daar krijg je heel veel goede muziek voor. Heel veel goede muziek. Ja, precies. Hoe laat begint het? 7 uur 's avonds tot 1 uur 's nachts. Neushoorn, net stenen, maar erheen is ze bij. Ja, je moet erheen gaan. Willem. Heel mooi.
Op naar de volgende 5 jaar. Zo is dat. Leuk dat je er was. Blijf lekker hangen. Ik heb nog fantastische muziek voor je. Free Jam Festival, dus morgen in de Neushoorn. Ze waren Tietvelin al te gast. Maar ik zeg, ze komt uit Engeland uit York. Douwe Dijkstra praten we straks nog even mee. Want die had jong een fantastische Jan georganiseerd in de Gedieks, de Scores. Ik had ook Rachel Croft. En welcome to the show again. Want Douwe Dijkstra plukte haar letterlijk van de street al. Werd ze hier te spelen. How are you doing? I'm fine, thank you. Thank you for having me back. Always welcome. Well, I loved it last time, so. Okay. Good to have you again here on the show. You're here for one gig or more gigs in Holland? Quite a lot of gigs, like I think 10. Wow. I know. Yeah. So That's what we call a tour. It's an actual, yeah. It's quite exciting. It's the longest kind of tour length I've ever had. So yeah, it's quite a sort of new experience for me. You had a short night, I heard. Yeah. 3 a.m. Wow. I got up this morning for you. You just arrived with the plane, Yeah, isn't it? well, I had a few hours to have a cup of coffee and that, and obviously make myself look alive. So, yeah. How is it with you? I see new songs, busy with clips. Yeah, so I had the official sort of physical release of the Hours Awake album that I showed you before. And that was amazing. I got to play with 6 of my friends in a big band over in York. And then since then, I don't know, it kind of really sprouted my songwriting again. So as all these songs started popping out. So I was going to play you one of the newer ones, or one that I've finished since today. It's going good with your music career. Hopefully, yes. I think so. You go for it. What's the songs you're going to play for us? So the first one I was going to do was this new one called How Easily. Okay. And then the second one will be one from the album called In Blue. The studio is yours. Thank you. Dames en heren, Rachel Croft. Drive west through heavy weather in the silence I could drown. And though I said I'm a believer, ooh, maybe I was scared to let you down. Rain comes beating at my window while the clock hands counting down the time. I sit and wait for it to take you, though you were never really mine. How easily you let go. How easily you let me go. How easily you let me know you're not coming home. The world don't care, she keeps on spinning, and autumn creeps in every day. I can't escape this, but I'm still running. Ooh, train wheels carry me away. How easily you let go. How easily you let me go. How easily you let me know you're not coming home.
easily you let go. Turn away so you won't see how easily you let me go. Though you had the best of me, how easily you let me know. I think it's time we let this go. How easily you found it so easy. How easily Thank you. Straight in. So this one is kind of a bit of a nod to Joni Mitchell. It's been a while since we walked shoulder to shoulder down these worn-out tracks of a quiet old town. You'd say something like, I'm no good for you, darling, and I'd hold you tight anyway. I still see your face in these cobblestones and the dusty streets that don't recall your name. This ain't a love story, but it don't mean I can tell it that way. Oh, I was sat in the corner. You were in blue, playing those songs that I can't stand anymore, 'cause they make me think of you. And that night I'd lay wondering if you were thinking of me. And it didn't matter that I already knew this was never meant to be. Changing than a British sky, how you use those clouds just to hide your face. And I got so tired of being lost in the fog and always ending up back at that place. I still see your face in these cobblestones and the dusty streets that don't recall your name. This ain't a love story, but it don't it that way. Where we sat in the corner and you were in blue, playing those songs I can't stand anymore, because they make me think of you. And at night I'd lay wondering if you were thinking of me. And it didn't matter that I already knew this was never meant to be. You never meant to be. Oh no, never, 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 never. Never meant to be. Ooh. But now I'm sat in the corner and I'm looking at you. I no longer feel a thing. See, when you look at me like you do, and I'm no longer wondering if you were thinking of me, because you don't matter, and I already knew this was never meant to be.
you. Thank you. Rachel Croft, live in Noorderwind. Straks meer hoe haar concert Jong op een gedik in de Skoons. Maar is het nice? De eerste aaien weer alweer line. In de graad is het weer alweer jong leven. En ik de meesten krijg het hielendal op een heuvel. Nije wieken is het Maitietswieken bij Omroep Friesland. Zet de radio op 92.2 FM en maak je kans op fantastische prijzen bij de quiz Ziekje het Spansje. Zoals mini-stofzoegers, waarstations, modechecks, blommenpakketten, tuinarksets, elektrische ijsjedders en bonnen om vergees die auto te wasken. En exclusief voor die, een tuinman. Die in tuin weer heel kleer maakt voor de simmer. Dat en nog volle meer Nije wieken bij Omroep Friesland. De Maitietswieken. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en brengservice. 06 21 38 68 51. Heeft u last van ongewild urineverlies? U bent niet de enige. Meer dan 20% van de mannen boven de 40 heeft blaasproblemen. Coloplast biedt een oplossing. Vraag het informatieboekje aan op ongewildurineverlies.nl. Hey Smulpaap, kom watertanden bij Xenos. Want daar shop je servies in de mooiste kleuren voor op jouw paastafel. Nu 2 plus 1 gratis. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. Coloplast biedt mannen met urineverlies een oplossing. Ongewildurineverlies.nl. Stel je eens voor, je laatste rustplaats midden in de natuur. Onder een boom of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis. De mooiste rustplaats in Noord-Nederland. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Clemens Peters met het NOS Journaal. 2 Amsterdammers zijn tot celstraffen van 25 en 20 jaar veroordeeld voor de moord op een Iraanse elektricien in Almere. Ze schoten Ali Motammed in 2015 voor zijn huis dood. Later bleek dat Motammed onder een schuilnaam in Nederland woonde en in Iran bij verstek de dood was veroordeeld voor een dodelijke bomaanslag in 1981. De 2 ontkenden de moord. Volgens het OM werkten ze in de opdracht. Het motief is niet duidelijk. De AIVD zegt dat de Iraanse geheime dienst er vermoedelijk achter zit. Maar daarvoor heeft het OM geen bewijs gevonden. Kleding- en woonaccessoiresketen Sissy Boy is failliet. Het faillissement is gisteren door de rechtbank in Amsterdam uitgesproken. Begin deze maand vroeg het bedrijf uitstel van betaling aan. Sissy Boy bestaat sinds 1982 en heeft 45 vestigingen in de Benelux. Er werken zo'n 600 mensen, veel van hen in deeltijd. Eind vorige maand was er bijna een akkoord met een koper voor de keten, maar op het laatste moment zag die ervan af. Het Openbaar Ministerie onderzoekt of de werkgever van een verongelukte 15-jarige maaltijdbezorger de arbeidstijdenwet heeft overtreden. Leerplichtige kinderen mogen op schooldagen tussen 7 uur 's avonds en 9 uur 's ochtends niet werken. De jongen van 15 uit Utrecht werd begin dit jaar tijdens zijn werk om 9 uur 's avonds aangereden en overleed een dag later. Het ministerie van Defensie schorst militair Marco Kroon omdat hij voor de rechter moet verschijnen. Het OM vervolgt de drager van de militaire Willemsorde vanwege een incident met de politie tijdens carnaval in Den Bosch. De politie zag Kroon toen wild plassen. Toen hij werd aangehouden zou hij een agent een kopstoot hebben gegeven. Het weer. Een afwisseling van zon en wolkenvelden. Het is 9 graden en er staat een matige noordoostenwind. Morgen begint koud. Overdag vooral in het noordoosten kans op een bui. In de rest van het land opnieuw zon en wolken. Het wordt morgen een graad of 8. Dit was het NOS Journaal. Asus nog 1 uur te gaan. Onder andere met de band Bukkers, Joop Obama en The Presidents. Jawel. En wie heeft nog een Granger Band 050 in de studio. Dit alles nog vol meer. Asus, nee, de reclame. Graag gedaan. Wol het gemak, maar net het gedocht van een auto? Pak dan uw dealauto. Van €3,50 de uren oorkinst een 24 zonbroeken. En zit neer onverst. Dealauto. Meer weten? Sjug op frieslandhuur.nl. Eindelijk hebben we een patiënt een oer. Maar wat nou? Op zoek naar vermogensbeheer in Friesland? Vermogensbeheer Friesland op een jouwer. Kom langs
Of skil je us? Sjog op uw website vermogensbeheer.nl. Vermogensbeheer Friesland. Persoonlijk en dichtbij. Attentie, u kunt weer inzetten. Dit is Donnie vanaf de troon. Own die kroon, pak het geld gewoon, Word de koning, 50k beloning. Speel nu om de echte Koning Toto-kroon, plus €50.000. Ga naar toto.nl/own-die-kroon. Toto is een spel van Nederlands Loterij. Speel bewust 18+. Bist u vrachtwagenchauffeur? Dan zie je die. Ik werf talent voor transportbedrijven in en om Friesland. Wij hebben een protteverste baan. Kom naar uw meet en greet op Tongensje te Joen en sneunt hem janne om kennis te maken met uw opdrachtjouwers. Sjorg op werftalent.nl voor meer info. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Maar noordenwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noordenwind live, Noordenwind live, Noordenwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oordeel van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben echt een soort bizarre change-over hier in mijn meidje. Net van decor, hè, maar echt van muzikanten die binnenkomen, gewoon uit Grijns, uit Friesland wij. En Rachel zit je hier lekker nog even na te genieten. Hi. Hi again. Hey, 2019, what are the plans? So there are some plans to come back potentially, and potentially some stuff in Germany as well. And I'm also going to Portugal as well. So that's cool, but that's for something based, like a UK-based folk festival in. But your career is growing. Well, hopefully, slowly but surely, like small seeds, water them every day. Step by step. Yes. Please visit our studio, or also in the studio. Douwe, dank u wel. Ja, Douwe Dijkstra, du bent een beetje haar ontdekker. Jazeker, nou ja. Dus die op straat te spelen, hè? Gewoon naar YouTube een beetje uitstruinen op hier. Ja, bleek, dan kwamen ze binnen. Ik zei aan Anneke, mijn vrouw, van nou, dit, je maar wacht erom. Wat een talent. Geweldig, ja. Het klinkt net rauw, maar het is wel een rauw talent in dat opzicht. Er zit een beetje een beetje heezit in, maar ik, nou, 3 octaven, dat is zo te zakelijk vet, ja. Ze speelt jong, een soort headliner, hè? Headliner, het is wel hartstikke duur, hè, die intree. €1. Ja, ja. Hoe dwars te tevreden. Ja, nou ja. €1, wow. €1, ja. You're gonna be rich. Maar by the way, ja, Jon in de scores in Gediek, zeg maar, kwartier uur achter begint het. Ik ben Kim Stol, ik had met meerdere singer-songwriters, een hele jongen vol. En ze zijn dik vol oren. Dus ja, ik zou zeggen, kom naar de scores voor, ja, helaas €1. Maar het moet wel even gebeuren. Ja, geweldig, maar goed zo. Volgend, hoe is het, jongen? Ja, goed. Ja, Joop Obama, hè. En hij had nog ook president. Ja. Ja, dat zo hoort dat. Een serieuze bende. Ja. Ja, machtig. Daar is Pieter, kom er bij. Pieter de Boer, hij is van iPop en dat is ook de onleiding om Joop Obama en de presidents even nu te nodigen. Dit is hier voor op de korrel. Ja, Joop had 2 linking maar in een iPop erop uit. Ja. En ze hebben daar wat bij kwamen. Ja, en dan werd een hele band. Dus dat is wel leuk. Hoe zit het met de tar hier in de iPop? Ja, goed. Ja, alles rent. En ja, nou moet het mooi waar komen. En dat komt er allemaal ook. Dus dat komt goed. We staan de man, welke tenten? Weet ik niet. Oh. De boekjes. Nee, je boekje maar. Ja. De boekjes ben klaar. Ja, zeker. Waar zijn ze, Volkert? De tonger. De tongertent, ja. Volkert wint nog beter als mij. Ik kom je aan bij een bureau, jongens. Joop Obama en de presidents. Dan, joh. Het koe ik net hoor dat Team Band de presidents nemen zoals. Hè? Nee, dat is wel voorspelbaar, hè? Ja. Maar sommige voorspelbaarheden zijn hartstikke leuk, toch? Nou, zei je. Stel de heer even voor, waar ben je het? Nou, rechts van mij is Jouwert Vlas. Ja. En links de bassist Erik Pluster. Ja. En achter de drums Ongenesim Mapma. Ja. Fantastisch, man. Ja, zeker. Wat ben je ambities met deze band? Blues solist of gist er alleen maar meer met de band op paard? Wat is de bedoeling? Of beide? Nou, ik... Ja, dat moet even... nou, mag echt op die wundenleider boeken, mandje. Ik hoop dat we maar de band verder gaan. Ja, absoluut. Ja. En de ambities is om mensen gewoon nog steeds blij te maken met de muziek. Have fun. Ja. It's only for fun. Ja, sowieso. iPop, al je Friestalige eigen nummers? Of het classics? Of het evergreens? Van alles wat. We hebben, door we nou direct, 2 nummertjes die hebben wat een beetje zelf, een beetje in elkaar zetten. En die
En nou ja, dat is wel leuk. Daar hebben we zelf een heel soort willen maar om dat iemand te zetten. Ik ben heel benieuwd. En nou, we hebben laatjes elke wedstrijd. Dus dus we hopen dat de meesten die dit luisteren, dit doen. De studio is van hem. Jongens, Joop Obama en de presidents! Piet Spartamet en op zijn auto per oh yeah, oh yeah, oh oh. Piet Spartamet en op zijn auto per oh yeah, oh yeah, oh oh. Oh yeah, oh yeah, oh oh. We had hem shoot, had hem shoot. Hij niet te let, hij niet te hut. We had hem shoot, we had hem shoot, we had hem shoot. Hij niet te let, hij niet te hut. We had hem Piet Spartamet en op zijn auto per oh yeah, oh yeah, oh oh. We had hem shoot, we had hem shoot. Hij niet te let, hij niet te hut. We had hem shoot, we had hem shoot, we had hem shoot. Hij niet te let, hij niet te hut. We had hem shoot. Blackjack Bieber, het is reserviert. Hij heeft niks betters te dwaan. Hij wil het al in een hekje, vrouw ik niet hoe. Ja, dit is hoe we hem kennen. Blackjack Bieber, Blackjack Bieber, Blackjack Bieber, Blackjack Bieber. Hij heeft het in de gaten, hij is altijd smoel. Zijn maten zijn zijn dollars gewoon. Maar dat maakt het bier wel niet. Hij doet graag op het kop. En dit is een nergens verleerd. Blackjack Bieber, Blackjack Bieber, Blackjack Bieber, Blackjack Bieber. Bieber is een gevaar. Hij had net voor, hij had geen praat. Maar wat we vinden, hij is gek op heel. Hij wil meer, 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 Blackjack Bieber, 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 Blackjack Bieber. Wist je
geweest, correct waarin de vol. Deze man had hij echt te pakken, een hassen zoals een bolle. Alles op, proberen, saus, vitamine en wat meer. Maar ik ga je wat verdij, dan is het zo makkelijk. Ja, want bier in de bol, de beste medicijn. Die je de wat helpt, lekker op bier stond als een vriend. Het is vast van alles al, yeah, maar dat maakt dan over je. Wanneer in Friesland, bier in de bol. Die maanden hing je alle jaren het huis gewoon te kroep. En dan iedereen wat ze dwaan, maar tussen dat verlossen en soep. Het maakt wel koud, maar warm bier, dan helpt het niet. Ja, iedereen helpt feest, maar het was goed koud, maar ik ga aan dit. Ja, want bier in de bol, dat werkt het sowieso. Het is gewoon het beste en direct achter het bureau. We gingen nog maar net, gewoon een jongen, want daar rust zie ik van. Wanneer in Friesland, bier in de bol. Het enige wat helpt, lekker op wie stond als een lied. Het is vast van alles al, yeah, maar dat maakt dan ook voor je. Wanneer in Friesland, bier in de bol. Maar als de wijker rust, een mooiste vrouw is een goed mis. Die wil dan graag ontbijten, mooi en glasje fris. Maar dat wil ik net, daar word ik raar van. Ik wil gewoon een bier, hier op de grond. Een bier in de mond, dat druk het sowieso. Het is gewoon het beste en direct achter de bureau. Ik ging nog maar net, gewoon een jongen, want daar rust zie ik van. Wanneer in Friesland, bier in de mond. Dankjewel. Ik hou daar wel van. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Je moet even op gang komen en wat een leuke band, jong. Ja, daar, ja. Nou, dit is dit wel. Ja, daar, ja. Ik ben wel enthousiast. Ja, mooi. Mooi, man. waar ik. iPop, maar wie doet meer, hè? Ja, zeker. We hebben een heel druk schema. Ja, mooi Breigenpop. Jeetje. Ja, heel vet. Welke area stier je? De Rock Church. Oké, dus met de Golden Earring, denk ik, hè? Ja, die staat in een live stage en tegelijk als huis. Ja. Die spelen ze voort. Ja, sowieso. Sowieso. Heel, maar bent dus op paard de komende tijd? Ja, absoluut. Ja, zeker. Dat is leuk, man. Ja, daar heb ik heel veel zin in. iPop, hè? Ja, sowieso. Ja. Ik zal straks nog even met Pieter praten, wendje spelen en hoe dat al komt. Dankjewel, man! Het moest al last minute. Ik had die van de weekend een bel op een kraan, maar ik zei, ze zitten de kraan draaien. Ik zei, maar komen met die band! Van Mickey moest ik al je snel, maar dit weer fantastisch. Dus mijn complimenten. Mooi, dankjewel. Joop, Obama en de Presidents. Hartstikke mooi, man. Goed, de granges zitten klaar. Hartst 050. Jullie kunnen even soundchecken. Ik doe het nog even achter de bar. Want we kunnen nog even praten met wie? Bij Florian. Die, Wil je nog een lekker drankje, jongen? Nee, mijn karnemelk is al op volgens mij, toch? Ja, maar er kan wel nieuwe komen. Ja, soepen, hè, nemen we dat. Soepen? Ja. Hey jongens, screwen dus, drok. Ja, zeker. Nou ja, en dat brengt hartstikke leuke dingen, maar zeg maar... Er komen er leuke dingen door. Ja, zeker. Er komt een heel mooi ding, tenminste. Voor u is het heel erg mooi. We gaan binnenkort met een groep together werken. We verklappen nog net wie het binnen. Maar dat is, laatst hebben we daar één repetitie mee gehoord en dat was echt prachtig. Leuke projecten gewoon. Leuke projecten. We moeten nog één nummer schreeuwen. En het album komt dus in september uit. En ja, ik hou heel erg van conceptalbums. En dat is dit heel erg. En ik ben er heel blij mee. Ik vind het zo leuk, want je bent actief net alleen in vorm en singles en opnames. Maar je had natuurlijk elke soort dubbele huiskamer tournee hoor. En volgens mij mijn pro succes. Jazeker. Ja, dus we zijn er ook wel over aan het nadenken om... Komt er nog een vervolg? Dat is wel de bedoeling. Ja, we moeten het nog plannen en we moeten nog kijken waar we het precies gaan doen. Of we weer alleen Friesland doen of dat we nu heel Nederland gaan pakken. Maar als je denkt, ik wil dat graag bij mij in de huiskamer, dan kun je alvast een mailtje sturen. Gewoon doorgaan. iPop, dit hier net ook maar. Nee, we zien al boekt van volgend jaar toch, Pieter? Ja, we moeten even verklappen. Ja. Ik ga me altijd doen oorspraken met Pieter.
Tagamir, iPop, Wiebe. Ik kom straks bij je waarom. Na. Maar dat hebben we toch in een beetje. Hey, Regina. Hoe is het met jou, Regina? Hartstikke goed, jongen. Hartstikke Mooi filmen. Ja, ik vermaak je me ook griezelig. Zoveel meisjes, dus dan blust maar aan de gang. Maar al die mooie shotjes, hè, maar die mooie mimiek van die meisjes en hoe ze werkelijk het belibje als ze hier binnen, die sfeer deel te zetten en dat in beeld te pakken. Ja, dat vind ik gewoon, daar hou ik van. Vind ik mijn fik. Dus. Regina maakt elke week een vlog. Is te zien op his Facebookpagina op youtube.com/Noorderwind. We hebben altijd live optredens en die hellen we dan even een beetje waarom. Naar de Oren Weekend daar. En dat doen we nou ook, want het wie een prachtig optreden. Vliegende weekend van Julia Sara. En als er nou beeld bij hast, als de radio had, die heeft een prachtig mooi live nummer. En bij beeld zie ik nog de beelden van Regina. I know if you go, I won't scream or start a fight. I'm not a heavyweight, I'm light. And here they won't go easy on me, babe. I am the one to push around. Just take me down. They can shoot an arrow in my back, twist my arm or go ahead and break my neck. Maybe I'll be hurt from head to toe, but they won't break me. I don't mind as long as I will have you by my side to heal my heart again. I don't mind as long as we will have eternity. You will always be my remedy. For how long can I still hold on when they keep tearing me apart? I keep on dancing in the dark. They can shoot an arrow in my back, twist my arm or go ahead and break my neck. Maybe I'll be hurt forevermore, but they won't break me. I don't mind as long as I will have you by my side to heal my heart again. I don't mind as long as we will have eternity. You will always be. I see myself, I'm breaking down. You're the one that gets me up when I can't. I don't mind as long as I will have you by my side to heal my heart again. I don't mind as long as we will have eternity. You will always be my remedy. Oh, you will always be my remedy. Eén nummer voor de breken. Breek nog weer. Ja, is goed. Julia, Sara, Vliegende Weekend spelen ze hier live. Vind je altijd mooi, maar snel anders even een live noemen waarom te herinneren. Dat jou dus even de mogelijkheid om even wat extra te soundchecken, dus dat komt wel mooi uit. Straks Bukkers, die zullen hier optreden. Die gaan straks terug naar Breigenpop. November spelen ze nog in de Neushoorn in Ljouw trouwens, zeg ik nog. Ja, dat weet je toch vast. En ik heb met mijn muzikale vriend uit Greensland. Vind het leuk dat ze er binnen. 050 moet ik zeggen. Ja. 050, ja. Dag Alex. Ja, hoi. Wie heb je meegenomen? De band natuurlijk. Ja, stel even voor. Een man van de ploeg. Ja. Kit van Hees.
Remco wint op keyboards, piano en Klaas Post op gitaar. Bij elkaar opgeteld meer dan 100 jaar rock'n'roll, denk ik. Hè? Qua levenservaring nog veel meer. Ja, hè? Wijze mannen. Wijze mannen. En met een Groninger nummer in de RTV Noord top, wat is de 30, 40 in de hitparade? De Noord 9 noemen ze dat. Oh, de Noord 9. Maar we stonden nummer 1 in elk geval. Ja, dat mooi toch? Ja. En we hebben, in januari hebben we de Bosklopper Award gewonnen voor het mooiste Groningstalige liedje van 2018. En dat voor mensen die toch allemaal uit de rock'n'roll kwamen, Engelstalig, EE en de Doctors heb je gespeeld. Dat was natuurlijk niet Groningstalig. Nee, bij lange na niet, nee. Wat was voor jou het breekpunt om eens een keer wat in het Gronings te doen? Ik geloof dat was met een programma of zo, je bent uitgedaagd? Ja, nou, ik werd uitgedaagd door Erik Bas, van jouw collega van Café Martini, Radio Noord. En die zei van, doe eens wat in het Gronings, als je durft. En dat laat me niet zeggen natuurlijk, dus dat zijn we gaan doen. Dus, ja. En nou lekker met 050 op pad. Jullie doen straks nog een nummer. Eerst even 1 voor de break. Welke gaan jullie doen? We doen het winnende liedje dus, Het Leden is Leden. Live in Noorderwin, 050. Was wie een knal, wie een schuur, rond ons huis, rookt in verval. Fouten zonder specie, flint, steen, zonder cement. All that night op stage zit, namens fout sentiment. Stutten in de komen, de stuurbaak van de muur. Plafons kom onder roet. Ik was erbij. Ik was aanwezig van mijn professie. Met herstel bezig. Mijn kerk on my down. Maar ik wilde wel wezen om Luby te staan. Het goud van sound. Terwijl later like is late. Het grote geld gaat in de regel om een monster van een mens. Zo snel wordt ons land leeg tussen Vauxhall, Zee, Riem en Glens. Een kassa in Nederland, wie groen zulf zo'n nightfall van. Ze laat ons achter met alle trauma laat. Mensen van mij, van elk kroegje, elke dove knal. Alle overlast is gewoon eruit, onnaamelijk dan.
Wat een band, wat een muzikanten. En het goeie nice is spelen ze nog een nummer 050 uit de Grenslandwijk. Maar eerst het nice. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de weekend een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Multiple sclerose is een zenuwslopende ziekte die veel vragen oproept. Hebt u een vraag over leven met MS en weet u niet waar u met uw vraag terecht kunt? Bel dan het MS-loket. Dat brengt u in contact met de juiste deskundige die antwoord kan geven op uw vraag. Bel 0800 1066 voor de weg van vraag naar antwoord. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk wel wat te kiezen hebben als ik op zoek ben naar een hypotheek. Nou, kies dan voor SNS. Hey, stem van SNS. Ja, ik weet het. Jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS. Inderdaad, bijvoorbeeld ook van Egon, Nationale Nederlanden en voor mensen die duurzamer willen wonen, nu ook een hypotheek van ASN Bank. Wow, jullie hebben steeds meer hypotheken. En niet alleen van SNS. En dus altijd een scherpe rente. Heel normaal, SNS. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azus, een optreden nog van Bukkers, de verneemde boerenrockband. Ze spelen Brechtpop, maar dat Azus eerst het nice uit de provincie met Tieten Seijers. Er wienen te min raakvlakken met Forum voor Democratie om maar die partij verder te praten over een coalitie in provinciale steden. Dat zeggen de fractieleiders van CDA, VVD, FNP en PvdA. Zij praten met elkaar verder over de vorming van een nijcollege van deputaire steden. Forum voor Democratie als op INI Grust de partij naar de verkiezing stiet dus aan de kant. Sander de Rauwe van het CDA zou dat zijn partij inhoudelijk wel een eindkomen komen met Forum. Maar om ik echt met elkaar de karren te loeken is meer nodig. Wat wij als CDA heel wichtig vinden is dat er een bestuur komt bij breed draagvlak, maar ook een bestuur komt dat breed draagvlak opziekert. In de meerskip, maar ook in de steden. Ja, en dan zullen bij Forum toch wat scherpe rondjes, waarvan wij dan denken dat we te scherp. De FNP hier inhoudelijk ook wel overeenkomsten met Forum voor Democratie. Maar nevens partijleider Johannes Kramer leidt om Forum zelfs dat die partij uiteindelijk boeten de boord valt bij het formeren van een coalitie in provinciale steden. De raakvlakken die we normaal op het hele wichtige onderwerp van klimaat, daar nu dragen een zaak maar te komen dat door de opstelling van Forum, ja, die zou je waarschijnlijk eigenlijk die raakvlakken maar je maar zo'n partij. Ja, dan wordt het wel een hele lastige wedstrijd om die malkoor voetbal in de tuinstreep te halen. Een man uit Jesterwoude had een werkstraf van 40 uren gekregen omdat er meewerken hier een oplichting. De Jesterwoudster had verschillende keer een yieldpunt van een onbekende man die dat yield kregen hier doordat er naar alle gedachten mensen oplichten hier via Marktplaats. De man uit Jesterwoude kreeg een tientje voor elke keer dat er yield opnam. Hij roent in de lampen terwijl er filmen weer terug beveiligingscamera's. De verdachte draait op voor de skeer. Hij met de slachtoffers van de stellerij het yield weer betalen. Moordeketen Sissy Boy, maar ook een vestiging in Ljouw. Het is terug de rechtbank in Amsterdam failliet verklaren. Het bedrijf met zo'n 44 winkels in Nederland, België en Luxemburg had al langere tijd financiële problemen. De verkepen vallen bot aan. De onderneming had eerder deze maand al uitstelling van betaling kregen. De werkjes aan 600 mensen bij Sissy Boy voor een grutpad in deeltijd. Bij werkzaamheden in de Matwoorden is van de morgen een bouwkraan van 10 meters heeg omvallen. De kraan tilde een grutte betonnen plaat omheen, zo door een BM-rekken ha, betrof er omvoel. De kraan kwam in een tuin te landen. De rekken je niet verwoenen, maar het huis dat ombouwd wordt, rekken wols kan scheren en de kraan zelfs ek. Het waar dan. De loft is beroemd, er is kans op een bui, maar de zinnen kunnen er echt bij komen. Het is een graad of zo. Vannacht is het om het vriespunt hinnen. Morgen zinnen, maar de loft kan echt berinnen. En je zit er in het watergebied kans op een winterse bui. Het wordt morgen zo'n graden. Snijn wisselen zinnen en wolken elkaar aan en dan wordt het 9 graden. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Air Transat weet dat er heel veel redenen zijn om Canada te bezoeken. Een helikoptervlucht boven de Niagara Falls, een wandeling door de Rockies of een ontmoeting met een eland. Canada begint met Air Transat. Vlieg rechtstreeks naar Toronto, Calgary of Vancouver al vanaf €375 retour met de beste vakantie-airline ter wereld van 2018. Boek nu op airtransat.nl. Snijn in Bureau de Vries. In zulke grote dal en veel verlaging is er wel eens in een boer zijn. Het smoute verhaal van een skipbreuk. We zijn al die trouwwerken.
Hè? Zie je een klein uit. En die kregen we aan. En we waren onder de wol stappen. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Ik was op plaats net meer achter om te zien. Zo heet we in die wallen. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Kun je het merk van die doos tissues op de hoedenplank van je voorganger lezen? Dan ben je aan het bumperkleven. Doe eens lief. Dank je wel. Namens je medeweggebruikers en sieren. En welkom bij het leed. Ja, het zult wezen. Ja, loeren van dit programma. Er wordt omraak hier soundcheck, lawaai maken. Ja, jou stel muzikanten een instrument en dan moet er lawaai uitkomen. We hangen tussen de studio vol met excursies. Welke kom je in bij? Akkerum. En ben je van een vereniging of zo? Ja, de seniorenvereniging Akkerennest. Je ziet er al als een jong uit. Ja, nou, dat ben ik nog. Ben je een beetje klaar voor Bukker? Ja! Van 050! En Volkert, jongen. Volkert die komt je snel Nodel en die had de column voor u. Zal ik hem maar beginnen? De column van Noorderwien. Begin deze mannen begon in Emmen het autocrossseizoen. En de komende man kennen autocross-leefhebbers harren zinweffen zetten langs verkrate crossbaan hier in Friesland. Kolm, Hallem, Makkem enzovoort heen. Maar van de week waren er echt aardig wat crossed op de Iepenbare Dik. Een vrouw bedaarde maar de auto in de sleet vlak bij huis op het teken. En ze winnen er nog wel een stuk of wat van die beruchten. Het is zelfs zo dat mensen onveilige verkeerssituaties nou melden kunnen bij Omroep Friesland via de website. En ja, ik mag zeggen, een soort kilometers met mijn auto. En een weken moest mijn auto maar eens even de garage in voor de APK. Hij kwam er glansrijk terug heen, dus ik helemaal het heetje. En het mooie is, de heste versnellingspook, dan daarachter de sigarettenontsluiting. En dat ding dat zit er net in, dus dat is een gapend gat. En daarachter een bakje van pen, zonnebril en lietschild. Nadat de auto door de APK kwam weer, ging ik even naar het tuincentrum. Even de bloemetjes buiten zetten, maar dit mooie waar. Het nadeel dat weer even een boeze vol mooi lietschild. Dus ik kom de auto in, ik lanceer dat lietschild mooi in dat bakje. Hij je weer even wat parkeergeld. Heeft nog geen parkeerapp, denk je hem? Nee, ik parkeer nog lekker ouderwets mooi lietschild. Dat vind ik machtig. Dus ik een hele kilo lichter en naar huis daar rijden. Voel mij onderwijs de radio en de console van de kachel net uit. En een radio en de kachel, ja, die kan ik net missen. Niks die het meer. Ik in alle stress de garage appen, want die zit mooi bij ons op het teken. Dus en ik kon voor de oren model komen. En die beste automonteur even ziekje, bleek het een dikke vette kwartsluiting te zitten. Ergens. Maar ja, dan begint de ziektocht. Waar komt het waai? En ik zeg de bui alle hingen. De APK voelt daar, maar nou wordt de hele kabelboom ontstrond. Of de elektra is in de war. En die garageman, maar zie je elke kabel die in die auto zit, dan neem je het hele dashboard uit mijn koor, het weer werkelijk geen gezicht. De zekeringen vervangen en niks hulp. Het weer een groot mysterie. Toen kreeg ik 4 uur later een appje van de garageman. De oorzaak wie 10 cent dat in die sigarettenontsluiting zit. Dus zo mooi ik dat geld net in dat bakje lanceren, maar falikant ernaast. En ze kost 10 cent, maar uiteindelijk een berg geld. Ik heb een schrik een parkeerapp download. En het lietschild, dat bloedt nou in de boezen. En bij thuiskomst komt het in een spaarpotje van de volgende APK. Dank je wel, jongen. Dus dat dubbeltje maar op een bardel, dat komt wel op. We gaan naar de man van 050. Wat 2019, wat zijn de plannen? Er komt een CD.
Ja, volledige cd? Een complete cd. Ja, vandaag is het akoestisch. Geweldig trouwens. Maar wordt die dan versterkt of een beetje akoestisch? Die wordt grotendeels versterkt. Er komen wat rustige dingetjes op te staan, sowieso. Ja. Gewoon een full-length album. Yes. Ja, leuk man. Lekker druk dus met deze groep. Ja, we zijn lekker bezig. Ja. Welke ga je doen? We gaan Siepeltje fluiten. Ja. De nummer 1. Is hij nog nummer 1 of niet? Nee, hij staat nog steeds in die 09. Na 9 weken geloof ik. Dus, maar wel een van de leukste dingen die we hebben bereikt. Nou, en ik vind het ook een prachtig nummer. Dames en heren, de nummer 1 uit Groningen. 050! Je blijft mij zo goud bieden, vrouw. Het was allemaal nooit zo van wend. Een echt boekersjonkie. Die er nog stukken staan, beduid meer verwend. Maar dit gaat het koud, dat is stil, dat het wat op in doen. Maar never mind, je geld te maken met een kooi. Was die blauw, we nog gewoon niet. Lena was haast, nee, zat hem toch in het hart. Met Lena zag een kaas, doordat hij er zo van staat. Maar wat dan met een ander, wat de Lena wil zeggen. Van jou nooit zo stoer om te leggen. Of een wetsel of een dienst van mijn zoon, mijn zuppies en siepeltje vlees. Geweldig met die oet, zoveel zomers met ons buiten door een brood. Eyes. En binnen staan vast op mijn moeder, bleef ik niet in deze reis. Kom in mij en mijn moeder zo gemaakt, een lekkere siepeltje vlees. Dat hij al jap zich op het huis om te gaan trouwen. Nou, lijkt het nog een operitie, beestje, bovenbouw allemaal te benauwen. Lena kreeg in de smiezen dat de surf op second love op het internet. Nog een nacht waar Kaya fluit weer een bandiezen, last oen met de pret. Lena stond een kerel, Jap begon te zwaaien. Hij kreeg me dan bij de leider, dat wil niet wijn. Het meisje kapot en blaas, ik bracht hem hoogst in twijn. Ze gaf Jap dan weer van vuur en hij begon te strijden. Als een vrouw met die zulpen, die zuppies en die moekers, vette siepeltje vlees. Ik ga nooit meer met die oet en verscheuren onze foto's van op rookgoedijs. Ik wil zo gaan met hem schrijven, zoals mijn fix van season, zelfs de naam van deze reis. En ik verduur me wie wil zitten dingen, ik heb het net als siepeltje vlees. Alright.
Klaas, André, Martin, Remco en Alex met zijn al bij 050. Ze had door, mag ik het even goed zeggen, Simpeltje Flies. Het is een soort van haché of zo. Er is haché. En dan op zijn Gronings. Ja. In één keer goed. Ja. Album dus, drukte genoeg, lekker spelen. Ja, we gaan gewoon lekker door, klaar. Weet je wel. Ja. Zo gaat een nieuwe plaat uit. Tot de volgende keer? Ja. Deal. Graag jullie te gast, jongens. Geweldige muzikanten. Bukkers, ik kom zo bij jullie. Ik ga nog even achter de bar, want ik moet natuurlijk ook nog even naar Wiebe. Wiebe. Single-uits, druk bezig met een album, huiskamerconcerten. Leuke projecten met gezelschappen bij wij de namen nog net van nemen. Nee. Ja. Maar ja, dat klopt. Ja? Ja, zeker. Verder nog wat ter tafel, maar we nog iets vergaderen? Nou, misschien kunnen we over een paar weken hier onze single een keer live komen spelen. Is dat een idee? Maar kunnen we hier net een keer live spelen? We plannen wat. Ja? Dwaai je hem dat wel? Nou, misschien. Wij kunnen volgende week net, maar de week erna zullen we kunnen. Ja, nou, met de honden waren. Nou, prima. Je hebt zo wat van chaos dit is. Ja, hartstikke leuk. Gooi je een beetje van een beetje rock, jongens? Een beetje stevige muziek of niet? Jazeker. Ja? Maar de gitaar van het volgende bandje ietsje loerder. Ja. Ik zal hem even vragen. Dames en heren, Bukkers! Mannen, wat zijn jullie... wacht. Ik denk, ik introduceer mezelf. Nee, laat maar jongens. Jullie staan al heel lang op mijn verlanglijstje. En te gek dat jullie er zijn. Maar jullie zijn op doorreis naar Bregenpop, hè? Ja, dat klopt. We staan vanavond staan we daar om heel laat, 11:30 of zo. Oh, dan heb je nog alleen maar tijd. Is met andere woorden het festivalseizoen losgebarsten voor jullie ook? Ja, helemaal. We hebben in eind maart onze tour geopend in de grosfabriek in Boekelo. Ik las zoiets. En sindsdien zijn we... Heb je het einde gehaald of niet? Ja, zeker natuurlijk. Ja. En we hebben een middagshow en een avondshow gedaan en dat was hartstikke leuk. En nu in de brouwerij heet het album, hè? Ja, Leven in de brouwerie. Ja, mooi toch? Ja, en nu zijn we volop aan het toeren. Lekker. Veel festivals, maar ook clubs? Ja, ook, we doen in het najaar weer een hoop clubs en in de zomer een hoop festivals, veel feesttenten. Dus volle bak weer, leuk. Vaak in Friesland hoop ik, want goede band man. Ja, lekker spelen. Wel, we staan steeds meer in Friesland, dus dat is hartstikke tof daar. Vaker komen. Salland komen jullie in die hoek. Met andere woorden, dat is ook een beetje het dialect wat jullie gebruiken op jullie platen? Wij zingen in het Sallands, ja. Hou je daar heel strikt aan? Hoe zit dat eigenlijk? Nee, daar zijn we redelijk strikt in, ja. Want is er dan ook iemand die de teksten nakijkt? Of is er een soort van spelling en grammatica of niet? Wat zeg je? Low knocking dan Fries. Ja, dan is het goed. Dan begrijpen wij er ook nog iets van. Ja, precies. Ja, nee. Even dat album. Lang mee bezig geweest? Groot project of juist niet? Nou, wij schrijven allemaal liedjes. Iedereen in de band schrijft kant-en-klare nummers. En, dan, los van elkaar? Los van elkaar. Okay. Tekst en muziek en hele toestand. En dan gooien we dat op een gegeven moment op één grote hoop. Dan hebben we, weet ik veel, 25 nummers of zo. Ja. En dan kiezen we de 12 beste uit en die nemen we op. Zo doen we dat mee. Het leven soms heerlijk overzichtelijk. Ja, zo makkelijk kan het zijn, ja. Ik heb maar één vraag. Jongens, blaas deze studio gewoon aan de kant. Bakker! Saai als een middel is bij jou en is
Maar de berg komt nooit naar Mozes, dus ik verhuis naar de broderie. Ja, wie gaat leven in de broderie? Schroef ieder een gezellige matrasje bij, er is plaats genoeg voor u en mij. Ja, wie gaat leven? Ja, wie gaat leven in de broderie? Hier voor u en twee voor mij, er is hier altijd feest met wat voor mij. Ja, wie gaat leven in de broderie? Dankjewel! Even een applausje voor de toetsenist van 050! Ja! Ik zou graag zeggen Hendrik Jan Burkers, Erik Nijmeijer, Arjen Pronk en Jeroen Hobert, maar er zit er niet eens een pianist bij. Heel lekker meerocken, hè? Ja, dat was leuk. Ja. Oh ja, dat kan wel, hè? Ja, maar tijdens soundcheck, ik weet nog niet hoe ze heet, dus we weten ook nog niet hoe het heet, maar we weten al wel dat we samen hebben gespeeld. Stel je voor? Ja, leuk. Dat was straks. Goed. Ga maar even bijstemmen. Nou, je album dus uit, dames en heren, Leven in de Brouwerij. 6e studioalbum, hè? Ja, het 6e studioalbum. Ja. Pak je dat nog steeds op dezelfde manier aan? Of zeg je juist, we doen steeds wat anders? Nee, het is wel, we geven steeds meer de handen. Vroeger gingen waren we overal bij zitten en alles moesten we controleren. En nu tegenwoordig sturen we het gewoon naar een studio en mix het maar af. En dan krijgen we terug en zeggen we, hartstikke mooi. Lekker zo. Ja, oh, lekker. Maar een mooie benadering. Ja? Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Jij doet het. Mooi gitaar trouwens. Ja, te gek hè? En Arjan Lenzen uit Almelo. Eigen gemaakt dus? Ja, niet door mezelf hoor. Ik kan het allemaal niet, maar Arjan Lenzen wel. Ja. Sound of kun je goed met me opschieten? Allebei. Ja, oké. Met korting? Ja, was niet duur. Welk nummer ga je doen? De nummer heet De Duitse Grens. Oké, Bakkes! Geef me de gospel van Tante Riki. Geef me een boek van Tommy Wieringa. Geef me de bril van Herman Vinkers. Ik ben over alle Westen hier Oostenrijk. Aan de Duitse grens, de Duitse grens. Daar leeft de wilde homo sapiens. Het leven hier, dat snapt toch geen mens. Alleen het volk hier aan de Duitse grens. Het hele land weer aan de Duitse grens. Alright! Hier praat ze klaar alsof er niemand luistert. Hier zoekt ze bier alsof morgen niet besteedt. Het is een makkie en probeert die te versieren. Maar voor een boezemvrouw aan de stad op de gate. Aan de Duitse grens, de Duitse grens. Daar leeft de wilde homo sapiens. Het leven hier, dat snapt toch geen mens. Alleen het volk hier aan de Duitse grens. Het hele land weer aan de Duitse grens. Alright! De mooiste student gaat studeren in Utrecht. Wie moet het hier met de restjes doen? Weinig ambitie en weinig praktisch. Wie zal er hier op karakter moeten doen? Aan de Duitse grens, de Duitse grens. Daar leeft de wilde homo sapiens. Het leven hier, dat snapt toch geen mens. Alleen het volk hier aan de Duitse grens. Het hele land weer aan de Duitse grens. Het hele land weer aan de Duitse grens. Ja!
Dankjewel. Wauw. Kan ik jullie verleiden nog eentje te doen of niet? Ja, dat kan wel. Ja, overleg maar even. Dan ga ik nog even een rondje doen. Nee zeggen mag ook. Ho. Ja, Sedona. Wiebe, dankjewel. Ja, Doe bedankt. Succes met de single. Dankjewel. Is hij te downloaden? Hij is te downloaden, hij zit op Spotify, op YouTube en als een live... Ja, iTunes. Dankjewel. Ja, Volker, dankjewel. Ja, Douwe Hek. Tot de volgende keer. Ja, dan ben we er wel bij. Mooi naar je column. Oké. Van column. Ja, mooi. Dankjewel. Regina, dankjewel. Hey, doe ik bedankt en al je tierengoed weekend. Nog een keer bukkers. Jongen, breng op dames en heren. Blijf je doorin, ga je gang. En er is niks aan de lijn. In de krakkels stond helaas. En door de jongens toen